Die komen bij elkaar in de finale. En het geldt ook voor de dames en de vrouwen. Ik de beste 4 komen in de finale. Maar de dames en dames, dus dat je alle pauken. Hanneke Westers is dat ze hier, die zat in die top 4 komen kiezen. En wat daarbij. En dan worden natuurlijk ook strijden bij die dames. Dus dat is natuurlijk wel heel erg mooi. Goeie jong, van harte welkom vanuit Burgum bij het Koningslepen. Het is alweer de 14e wedstrijd van het seizoen, de 11e die mij telt voor het FLB-klassement. Mijn naam is Freek Wijma, het is me een eer en genoegen om jou mee te nemen terug de wedstrijd. En de stiepe komt Joert van de man die hier jaren slitten had als leper, Bart Helmholt, welkom. Dank u wel. Tegeer zullen we zien dat we jou terug deze wedstrijd heen loodsen kennen. Deze bijzondere wedstrijd. Want het is een wedstrijd waar alle lepers 3 keer springen maaien. Dan wordt er een tussenbalans opnam voor wat finale leper maaien. En in die finale begint Elsenien weer op 0. En binnen er 3 titels te verdienen. De maalje strijden om de titel Koning van Burgum. Bij de vrouwen gaat het zelfs om de koninginnen. En de jongensgroep die zal strijden om de titel de Prins van Burgum. Nou Bart, van de Medje is hier al een tweede klasse wedstrijd West. Daar hast je al het een en ander van mij gekregen. Als we even zien hoe dat gaat qua persoonlijke resultaten, wat kunnen we daar dan van vaststellen? Ja, een tweede en een derde klas wedstrijd. In de derde klas wedstrijd hebben we 19 persoonlijke records. En in de tweede klas hebben we 16 persoonlijke records, waarbij 4 seizoensbeste afstanden. Ja, en als ik dan nou naar de eerste sprong zie, Hanneke Wester, die mij 14:74 iepent, dan ben we voort mooi los. Maar horen worden de voortekenen op een goede wedstrijd, die binnen goed. Ja, vrienden, hier hebben we geen koningslepen gehad. Dat hier natuurlijk alles te krijgen met het corona hier wat er weer. Toen hebben we hier 1 betierde wedstrijd gehad en uiteindelijk hebben we het seizoen toen aansluiten met het NK. Maar ja, dat weekendwedstrijd, daar waren records onvladden toen, hè? Ja, klopt helemaal. Ja, dat ben prachtige wedstrijden. We door de corona vaak in september. Dus meestal gaan mooi lang seizoen zich dan nog opwerken kent. Ja, dat leveren wel hele mooie sprongen op. Nou, we beginnen hier in eerste instantie met 3 categorieën. Op de eerste skans zien de famkes. De middelste batten, daar is het wordt aan de oergangsklasse senioren. En op de voorste batten voor jou in beeld, daar zien we de jongens topklasse. Als we dan toch even zien naar de titels die er verdienen binnen, hebben we dan ook specifieke kandidaten? Ik denk dat er een kleer staat, hè, bij de jongens. Die begint nou maar aan lopen. Arend de laatste dit begint de insprong weer beter te rennen. Nou, dat zien we nou voort. Oeh, scheef. Die gaat wat scheef, komt in de buurt van die lijn, maar dit is een jongen die zeker in potentie een gooi dwaan kan, naar de titel van Prins van Burgum. Ja, als je herinnert van net in het leidershirt natuurlijk. Dat is een jongen met verschrikkelijk volle potentie. Hij is wel een beetje roeg, soms een beetje wild. Maar als hij dat bedwingen kan, dan is deze jongen eigenlijk net houdbaar voor de jongensgroep. Op de middelste batten, daar zien we intussen Jesper Demmer. En Jesper Demmer die zit zien het derde punt aan. Maar ja, als hij er doorheen komt, dan weet je wat er opblijft en dat is een weerpak. Ja, maar de recordsprongen en de weersprongen zitten tegen beeld hoor. Zie je hier eens even. Nou, Lisse zit echt heel heeg. Maar de Jesper Demmer, ja, de vorige wedstrijd herinner ik me nog, Jesper 3 keer zo op deze manier in de stak. Dus hij mag graag in Burgum leppen kennelijk. Dus ik hoop dat er aan nog een keer derde punt helpt. Ja, veel hebben is op papier natuurlijk een makkelijk spultje. Je rennen aan, je klimt in de stok en je landt in het zand. Nou, dat hier is alles helder. Maar daartussen kan er een hele protte mes gaan. En een van die dingen is vanzelfs de kunst om de pols zo starig mogelijk naar de andere kant te krijgen. Nou, waarom? Nou, dan heb je des te meer tijd om te klimmen. De stokken binnen 12, 13 meter 24 is de langste. Dan heb je toch een seconde of 6 vaak wel vernedig hem top te hellen. Ja, die had het wel nodig. Ja. Maar ja, daar leidt ik de moeilijkheid, want als je het derde punt krijgt net helje, dan ga je alle kanten uit, behalve de goeie. En dan is het weer het pak. Nou, dat is continu het spultje wat deze lepers dwaande houdt. Waar
kan ik de pols in het wetter zetten zodat ik zo starig mogelijk aan de andere kant kom. Dus even zien wat dat betekent voor Hidde de Jong hier van Burgum. Nou, die had de pols duidelijk een eind te 4. Komt lang net onder het derde punt daar. Nee, Hidde had het vaker. Hidde komt van Burgum, is correct promoveerd. En dat is een jongen die op train wel eens een beetje de handrem in de loper op had. Dan moet er een beetje onfieteren worden. Maar dat komt aan helemaal goed met Hidde. Nou ja, het aardige aan het koningslepen is dat de mensen die het lepen in de tweede klasse haar plaatsen kennen voor de finale van de jongens. Hè? En in dit geval liet ik eens even wat afstandjes erbij pakken van een beetje. Bij de jongensgroep, de wie Chris Geerdink, hier uit Burgum, die leepte een nieuw persoonlijk record van 15,72 meter. Wil ik eerst even zo naar Berber de Vries. Mooi in de stok. En die had een hele aardige sprong om mee te beginnen. Ja, dat brengt dus automatisch echt bij die famkesgroep, want daar is vanmiddag sprong terug een aantal dames. Ja, dan ben ik bij de dames dan. Daar is de eerste sprong bij de vrouw. Je maakt het terug Tirza Bos, maar die kwam daar over de 15 meter, 15,08. Even ter indicaties wat er hier het lept worden maat aanstaan door de vrouwen en nou eerst door de famkes. En bij de senioren, ja, daar weer een jongeman die had het hele seizoen een boetenbeeldwest vanwege stage in Duitsland. Dan had ik het over Freya Kramer. Die dacht van nou, ik schreeuw me toch maar weer eens in van de wedstrijdje. Die begon bij 8,8 meter. Toen een jongetje 45 en die eindigde op jongetje 76. Nou, dat ben afstand, Bart. Daar zoest van Jonas Samma bij mij in beeld komen kennen. Ja, jongen dit seizoen was daar eigenlijk de finale wel haast maar heilig kennen, ja. Nou ja, knap natuurlijk. Als het zo lang eruit was best en nu komt het op zo'n manier weer waarom. Ja, dan haast wel een enorme basis om verder op te bouwen. Het is al nog speculeren dat we in de ren van Juwet Wol. Eerst moeten de lepers zorgen dat ze in de top 3 komen. Of in het geval van de senioren is het een top 5 of 6. 5. En daarna bepaalt de afstand die je zet in de voorronde de volgorde wanneer je start ermee in de finale. En hier zien we Auke Jan Jilderdijk van Burgum. Ja, krijg wat er hoort hoor. Auke Jan springt vaak een beetje scheef in. Maar ja, we zijn als Burgum natuurlijk wel heel blij dat we wel wat jongens in de eerste klas hebben. En Auke Jan is er een van, Hidde is er een van. Dus het begint wel een beetje te leven in Burgum. Het is toch mooi om te zien dat zulke jonge jongens nou weer een beetje opklimmen. Brengt dus even bij een voorlopige tussenstand in die jongensgroep. Want Arend Veenstra, dit weer eens krijgt in de Friese trui springen zeggen. Die begon redelijk, kan een eind uit koers, maar toch al 16,5 meter. Exact 16,50. Nou ja, dat zal aanst wel verbeteren worden, maar dat jouwt wel aan. Dat er mij speelsgemak toch rond hoe die 16 meter laat worden kan. Jeltske Terpstra. Die had dus toch... Eerste 4, ja. Die zullen zich haast wel vermeten hebben, want dit ging wel heel hard weer waarom. Dat zou best kennen dat ze haar verzint had met Ja, mitten. ja, we hadden natuurlijk streepjes op de stok. En dat zie je meestal de stok ontzettend binnen shirt staat. Dat gaan we nou ook naar het beeld krijgen bij de junioren, de B-scores denk ik. Dan zie je dat ze de hand omheen gaan. En daarmee bepalen we hoe vier die stok moet staan. Hij wist het nou ook heel mooi aan. Daar wil ik hem graag gaan. Ja, en de kleurtjes liek je wel eens een beetje op elkaar. En als hij dan een stickertje vergeet, dan staat de stok een hele meter te 4. Ja, dan komt ze geheid weer waarom natuurlijk. En dan heb ik netjes in de stok. Daan de Vries. Ik een tussenspringer en die gaat in elk geval 4 uur het baltje heen. Hè. Dat baltje dat leidt op 1693. Opname van Age Hulder. Age Hulder is natuurlijk een jongeman die we wend binnen om te zien in de topklasse. Maar hij is krek boeten de top 8 vallen. En zit nou dus in die oegangsklasse die daar zin onskirkt. Maar hij gaat roem oer die 1693. Dus ik denk dat we de eerste centimeter noteren kunnen. Ja, en dat is mooi voor Daan. Daan hekt heel vaak een beetje in de 16 centimeter zo. En Kjell had vaak heel zwier. Terwijl het wel een jongen is die eigenlijk een hele mooie techniek had. Hele mooie insprong. En ontbreekt wel eens een beetje aan de power. De echte power in het laatste stukje van de afzet.
Moet ik nog even kwart onder de aandacht brengen dat ik achter op de bal... Ook Jan Hilder bij de jongens noteert 14-9, is daarmee voorlopig tweede. Maar het is inderdaad Daan de Vries met de eerste sprong op nota centimeter 41. Nou, dat is een heel leuk begin van het Koningslepen hier in Burgum. Jurres, daar hebben we Hilde van der Wij. Mengt zich Die mooi in jonge de strijd. dame die is goed dwaande dit seizoen. Ze komt uit Sint-Jabek, leeft bij Weensen, maar die rammelt al geregeld onder de door van de top 3. Ja, ze gaat je nou nog best wel redelijk 4 uit koers. En als dan toch zat tegen bij het baltje komen kun. Ja. Wiels hier op het voorgroen zorgen we dat Michiel Sielstra uit eerst hem. Nou, ik in de buurt van dat baltje komt, dat zal ik toch een 16 meter sprongje worden. En dat is voorzien door een heel aardig begin. Bij mij in de bus brengen we al naar de wedstrijd even nog mee aan willen. Dan kun ik die weer 2 weekenden helemaal los voorbereiden op dat die Friese kampioenschap. Door de Verwijk komt tot 14 meter 61 uit de hand van de... Nou, het eerste persoonlijk record kunnen we noteren. Het is inderdaad Hilde van der Wij. Ja, dan gaan we Famke dan... uit Sint-Jabek wordt nog net eerst een supersprong hier. Die je toch 14-61 noteert wordt. Ja, dat is, ze komt mooi dichtbij bij Hanneke Wester. En die gang ze nog redelijk scheef. En dat betekent dat we nog maar 4 hoeven om onze persoonlijke record hier op accommodatie van 40 persoonlijke records te verbreken op 1 dag. Dan hebben we het over de tweede klas, de tweede klas en de eerste klas bij elkaar optelt. Nou, de eerste klas is correct om elkaar. Wielst het onder het praten het tweede PR al binnenkomt, want op de middelste batten. Nee, maar van mij zij hier op de B. Ja, op de, dat weer Michiel Sielstra. Ja. Die 16 centje is namelijk ook een PR. En dit wie Tjebbe Galema, Daan de Vries. Die centje 41 is voor zijn seizoen de eerste ontnota. Dus dat is wat oorzaak een persoonlijk record, maar wel de eerste van zijn seizoen. Dus de voortekenen, Bart, die bevestigen je eigenlijk wat we nou zeggen. Namelijk dat Ja. ik het best wel eens 4 komen kennen. Nou, ze krijgen wel mooi wat kleur in de kaart. En de volgende stiert alweer klaar bij de jongens. Alwin Vonk ik alweer op de scons. Nou, hier bij NFM toch wel een behoorlijke enkelblessure. Maar toch knap dat hij zo snel alweer hier op een batten kan verschijnen. Ja, die had ik nog wat afstand nodig in het klassement. Want die wil natuurlijk ook mijn wezen. Wil ze nooit zorgen naar Douwe Abma. En dat is ik een jongeman die in vorm is. Douwe Abma won al een wedstrijd. Achter de ongenaakbare Arend Veenstra die al zo'n titels had. Kerm Terpstra 2, maar is ik Douwe Abma al een keer de beste west in die groep. Dat is ik een van de mogelijke mensen die in aanmerking komt voor de titelprijs. De famkes zijn net compleet, Jurk, dus die staan even te wachten totdat ze weer maar de volgende ronde gaan beginnen. Dus we kunnen even helemaal focussen op Alwin Vonk. Ja, er zijn 6 famkes. Eén daarvan weet ik zeker waarom het hier net is. En dat is wel heel spietig van haar Inger Haanstra. Die won al 4 keer dit seizoen, maar die rekken bij de laatste wedstrijd in het Heidenskip blesseerd onder de ankel. Er kwam fort een dikke bult op. Ik hoop voor haar dat zij nog herstellen kan, want ja, zij is natuurlijk kandidaat voor goud op het FK bij de famkes. Maar ja, dat ze Joert net leppen kan, dat is wel helder. Nou, het is er Joert wel. Ik ga ze al wel rennen, jongen. Tenminste op krukken rennen, jongen. En de voert koer nog net in de score, zeg ik wel. Dus dat ben geen hele positieve voortekenen. Maar ja, inderdaad, hopen dat ze nog mee kunnen naar de NK. Nou, Tjebbe Galema. Centimeter 30 en daar weer het derde persoonlijke record al. En dan hebben we dan maar over de eerste ronde hier, Fianne. Wij gaan op naar een dijrecord voor Burgum qua persoonlijke records. Bart vertelde het al, dat leidt tot nota op 41 PR's over die 3 wedstrijden dan. En wat kan Alwin Vonk? Hij kan in elk geval droeg aan de andere kant komen en dan had er een begin. Zet toch een afstandje del. Even zien hoe er nou iets aan met wij strompel. Had nog wel wat les, dat is jij, maar het is wel te doen.
En dan krijgen we Germ nog. Prachtig mooie stylist natuurlijk. Ja, Germ Terpstra. Ik een jongen die in potentie die titel Prins zomaar winnen kan. Ja. Ook een jongen met fantastisch mooie techniek. Hij is natuurlijk een beetje lichter gebouwd als een Arend is natuurlijk. Dus hij kan de stok wat minder vieren. Alleen dan gaat hij heel mooi in de stok zitten en hij klimt de muur. Ja, dan is het zeker wel een titelkandidaat. Nou ja, hij won de NWM al. En dat weer toch wel een lichtelijk verrassingje. Want dan mag je toch wel wat klasbakken voorbij. Ja, zeker weten. Maar hij pakt ook al een dijtitel eerder al. En hij is altijd in beeld voor minimaal het podium. Ja. Hij let nou een beetje zijn tros waar let er wat hangen. En dat is juist dan kan er hem net in het droog op het spoor trouwen. Normaal had Germ een hele mooie tros waar, maar hij drukt er hem de stok mooi rog toe. Nou let het de voeten een beetje vallen. Ja, en dan helpt het derde punt net. Nou ja, het goede nieuws voor hem is, er zijn nog 2 sprongen. Ja. En daar hoeft maar één goeie van te wijzen. Je moet eerst zien dat je bij de beste truien komt. En in feite begint de wedstrijd dan helemaal opnieuw. En dat brengt dus bij de middelste batten. Want daar staat nog 1 man klaar. Dan hebben we de eerste ronde aan van de beginnende groep. Fijke Stellingwerp van Koudem. Die sluit dan die eerste ronde. Oh. Ja, een mooie stylist. Hij ziet drills fantastisch in de wedstrijd. Ja, had er dat hier in Burm kunnen worden, dan krijgt hij nog een paar centimeter cadeau. Wilst Alwin Vonk netjes toch die centimeter grens pakte, centimeter 24. Wat kan Fijke? Hij gaat dit koers denk ik. Ja. Ja, helaas voor hem te 4 uit koers. Ja, en ze meert er jocht voor de batten, dus alles wat je scheef in gaat er. Ja, dat kost al heel afstand inderdaad. Er wordt heks op de batten meten, dus alles wat scheef gaat, ja, dat kost al 1 centimeter. Nou, vliegend hier dus geen koningslepen, dat heeft zelfs alles te krijgen met het feit dat er corona weer. Maar van 2019 hebben we nog wel een uitslag. Daar weer Sietse Bokma de koning met 20 meter 41. Maar ja, hoe krom kan het wezen? Want in de voorronde hier tevens Hopma 21-34 lep. Dat is op haast een PR. Maar daar heb je dus dan niks aan, hè? Nee, hij is hem wel sprongen. Hij telt voor het klassement natuurlijk. Dus Ja. Dat is wel lekker. Ja. En ik ben wel even naar Hanneke West. Het ziet krijgt heel mooi in de stok. En het is toch wel een famke, maar verschrikkelijk volle potentie. Dus, zien wat die Sjen laten kennen. Ja, die had haar persoonlijk record opschroeven naar 15,60 meter. En dat die ze hier in Burgum. Ja. En daar kan dan wel wat bij. Zit Mooi in de weer stok. mooi in de stok, hè? Ja, die gaat er dik wel in. Sjurres! Ja, een mooie stylist. Ik nog wel best een goede uitsprong voor de dames. En dat is juist het vaak op hekje bij de vrouwen. Maar als dan juist hoe dat famke eruit vleent, ja, dat knap je. Zij is in de vorm van haar leven. Thomas van der Goot. Thomas is wat te voorzichtig. Heel voorzichtig insprongje. Ja, dan krijgt hij lange stok net hoe derde punt. Ik ben heel benieuwd wat er op het boord komt voor Hanneke Westert. Ja, ik denk nog geen PR. Zij had de Oranje wedstrijd al een prachtige prijs binnenharken. Want zij is op dit stuit Nederlands recordhoudster klassement. Oké. Ze had het 4 oude record van Sigrid Bokma eruit geleerd. En nu noteert ze alweer een 15 meter sprong. 15 meter 24 voor Hanneke Westert. Ja, mooi hè. En als ik het goed jongen had, dan is dit nog maar het begin. Ja. Want zij had hem al wel. Aangehulde. Natuurlijk een jongen die tussen had in de topklasse. Oeh. Nou, die liet dat hier even zien waarom. PCO rondjes. Ja. En het brengt hem toch nog in de buurt van een centimeter. Ja. Nou, ik kreeg voor de wedstrijd zei ik ga er eindelijk weer eens echt zin in hoor. Hij had natuurlijk, hij komt weer waarom. Na een schof dat hij net lapt had. Hij begint nou een beetje wat in vorm te komen. Aan het begin van het seizoen zijn vinger brutsen aan bij de insprong. Ja, dat begint nou weer een beetje te rennen. Het plezier komt weer waarom. Ja, en dan is juist dat daar toch heel makkelijk wel mooi springen kan.
Ja, had ik dan wat metertjes nodig natuurlijk, want hij wil heel graag op het FK net alleen voor skiën, maar het liefst natuurlijk ook in de topklasse, want dan zit je in het tweede deel, het sterke deel, zeg ik maar, van de senioren. Ja, daar had er eigenlijk ook wel tussen natuurlijk. Ja, die had deze jongen zeker thuis. Manon Koehoorn. Eerste sprong weer, nou volle better. Ja, die zet een keurig afstand voor het klassement in elk geval. Manon Koehoorn. We hebben namelijk ook eerste klaswedstrijden, zoals die music, maar ook tweede klas en derde Qua klassementswedstrijden zitten we nu op nummer 11. De NFM telt net mij voor het klassement. De Twakkamp ook net natuurlijk. daar weer buiten in de derde klas. Gaat puur op niveau. Manon Koehoorn gedegradeerd in de tweede helft. En er is een wedstrijd uitvallen in Driels. Inmiddels weer gepromoveerd naar de eerste klas. Ja. Nou, ondertussen is Arend had de stok weer zetten. Ja. Sjen of hij er een mooie serie van mij te kennen, of er een mooi rustig trop bouwen kan. Hij ziet krijgt wel netjes in de stok. Kool hier nog wel iets rustiger, maar hij had even nog les met de overgangsklasse waar de eerst mee. Ik denk, Maar Arend gaat eerst, zat te zien. ja, Senioren boven de 20 jaar. Het zijn eigenlijk de nummers 9 tot en met 16. Nies krijgt Ja, 16 mooie mm. Dit zocht er volle Ja. better uit, denk ik. En zo makkelijk, hè? Netjes. En nog lang net in de top. Nee, en hij, dus hij glidt het nog een beetje insprong, glidt het nog een beetje naar beneden. Ja, dat betekent als het iets macht mist, zeg maar, dat hij hem in één keer pakken kan, dan loopt er hem echt door, die stok. En nou bloot die stok eigenlijk wat in beweging, matte er wat achterom klauwen. Maar ja, dit is wel iets, dat kunnen we wel verder mee bouwen. Jesper Demmer. Wat kent Jesper Demmer? Nou, Ja, komt die mengt hem ook in de centimeters. ek in de buurt van het baltje. En dan kunnen we daar constateren in die jongensklasse dat Arge Hulder toch die koppositie voorlopig opgenomen had. Santje 46. Maar dat ook Jesper Demmer hem meldt in de top 5 daar. Van finale zult net gaan aanwijzen. Dan moet er nog wel een meter of overal bij, denk ik. Lisse van der Knaap. Nee. Haar tweede wiertsprong. En dan had ze nog maar één sprong te goede om haar beziekje in de top 3 te leppen. Die bouwt de druk van haarzelf op. Ja, de 11e wedstrijd van dit seizoen dus die het mij telt voor het klassement. Alle leppers die nemen de zo'n beste wedstrijd mee in dat klassement. En de top daarvan, die mij straks nee, het FK in Weesum. Deze wedstrijd telt nog mee. Dan hebben we tak een weekend nog één wedstrijd in Griepsjerk. Daarna wordt definitief het klassement opmaken al voor het FK. Ja, dan moet je bij de beste 48 leppers zitten. Ja. Want anders is er geen FK in Weesum. Dan is het te laat. En het is mooi om te zien dat de concurrentie uit de tweede klas sterk is. Dus men kan haar net meer drukken, zoals het heet. Je matte je erbij aan, want anders wil je eruit wipt. Zie wat hitte er van mij te kennen. Eerste sprong wierd. Op zijn thuisbaten, voor zijn eigen publiek. Ja, nou volle beter. Misslagje. En een beetje vlot eruit. Ja, een beetje beteerd eruit, maar dat had hij eigenlijk altijd wel wat. Een beetje vertrouwen in dat, maar ja, keurige sprong. Jongens dan maar correct in de eerste klas. Maar dan proberen leren, proberen vertrouwen krijgen, dus nee, netjes. Nou ja, als hij dit terugzet, dan... Ja. Als er komende winter lekker gaat groeien is dat er deze winter die in had, dan hebben we volgend jaar weer een leuk leppetje erbij. 16 meter en bij de junioren op 14 meter en bij de jongens ligt hij op 14 meter. De tweede lijn ligt 3 meter verder. Berber bij de Famkes. Centimeter Njogen voor Jesper Demmen is correct. Oh, zit er redelijk netjes in. Nou, Berber de Vries. een beetje hetzelfde als 49 in haar eerste sprong. Daarmee zit ze voorlopig op het derde plakje. Ja, daar zit net echt verbetering in, hè? Nee, nou ik een beetje koers dacht ik. Ietsje scheef. Ja, dan een beetje een sprong op haar basis. Inspringen, 2 slagjes klimmen en dan uitspringen. Nou, kijk eens even. Dit bespringt echt hartstikke mooi en hij griept oer de stok heen. Daar valt het er eigenlijk uit. Ja, ik snap dat er baalt, want dit hier echt een mooie centimeter voor dit me wijzen kent.
Ja, dit zag er heel veelbelovend uit. Ja, Dietmar is ook net een jongen die vaak zo heen komt te zitten. Dus het zal echt wel een beetje schrokken zijn. Maar dan komen we even weer om op het feit dat er onderwijs natuurlijk een protte misgaan kan. En een van de dingen is het laatste eindje die uitsprong. Die had echt bij de sprong. Ja, en zeker als Saffolle als Dietmar krijgt. Want die stond echt helemaal stil. Kreeg hij het om de hele stok uit te klemmen. En dan haast ik teert om een protte uit te tanken. Ja, en als dan in gedachten al 22 meter springt, ja, dan vereerst vaak de uitsprong. Breekt dus nog even weer om bij de jongens, want Arend Veenstra die verbeterde hem aanmerkelijk. Die leepte nu centimeter 20 en geeft dus ik 4 onder leiding nou in de groep bij de jongens topklasse. Jesper Demmer dus in de jongensklasse Santje 09. Dat is op dit stuit het 5e plak. Ik denk dat we daar staan gewoon richting de 8 meters tanken moeten. En misschien zit er wel een bij die een jongetje nog een tikje kan. Ja. En nu is het even spannend. De famkes of de jongens eerst. Ik denk dat Auke Jan eerst gaat, ja. We hopen dat het er nou rocht achter blowen kan. Beter. Ja, en dan Auke Jan kan wel klimmen. Toch nog wat uit koers. Ja, hij loopt hem zelf wat om. Hij draait eigenlijk altijd een beetje om de stok heen. Ja, dan loopt er hem wat om. Jeltske. Nee, Nou, Jeltske werd precies hetzelfde. of die lopen streamen. Ja, heerlijk grote stappen op. Echt Ja. een meter te 4, want Ja, het zijn heerlijk grote stappen op het einde, maar ik vind dit wel heel extreem. Ja? Want ze komt niet eens in de buurt van het derde punt. nee, werk aan een winkel voor Jeltske Terpstra uit Tjom. De middelste batter, daar staat werkleer Daan de Vries. Daan de Vries. Dan En krijgt die heel mooi in de stok. ja, die staat in de tussenstand nog steeds keurig op een tweede plakje, Santje 41. Beste seizoensafstand, nou dat zei voor Daan wel wat. Dus ik hoop dat er dit nou een beetje terug bouwen kan. Ik heb het gevoel dat er nog wel wat bij koer. Ja, en er zit weer wat bevestiging in voor Daan. Dat is mooi, want het is een jongen die er altijd keihard voor werkt. En het komt er eigenlijk nooit net zo vaak uit als het zo is verwachten. Dus ik zou het Daan zeker gunnen om je een paar mooie sprongen te maken. Langzaam het tempo opbouwen naar die topsnelheid. En dan Ja, teruggwaaien. mooi erin, hè? Technisch ziet het er keurig uit. Je Oeh, komt let daar het in de laatste buurt. slagje rennen. En ons zit het er waarschijnlijk Ja, omheen. daar weer het doorheen, Dan dat kan, een slagje extra, maar Dat is eigenlijk wat ik bedoelde, krijg maar dat Daan mist dat fuel wel eens een beetje. Dan krijg ik net bruin genoeg om dat laatste slagje nog even te pakken. mij wel een beetje velden. Ja, dat zou mooi zijn. Nou, wel een schotje geen persoonlijk record, jongen. Nee, het is even rustig. Ken ik dat zeggen dat dit begonnen is te waaien of zo. maar Zuiver even wennen. Dan ben we daar al in bedongen voor zelfs. Ja, en hoe heger dat we straks komen, hoe heger het niveau is, hoe moeilijker het ook wordt om een persoonlijk record te hebben. Maar die lezen al zo scherp vaak. Ja, het zou toch wel mooi zijn dat we bij de topklasse een paar PS krijgen. Dan gaan we een hele dikke sprongen, joh. Nou ja, dan geven we 21 meter. Ja, precies. En dat zou de primeur wezen, want in het hele seizoen is er nog net één Frieske leper West die het 21 meter sprong had. Na het brons zit er de tekst erbij. Ja. 2099. Ja. Nou ja, het is vol die laatste centimeter. Hilde van der Wij, die krijgt al een PR. En er geeft wel wel mooi in, mooi. Springt licht, ja. Springt makkelijk. Ja, nou wel 4 koers. Dan die 16-17 die hij zo net heeft gesprongen. Dus ik ben heel erg benieuwd. We zullen even zien wat er op het boord verschijnt. En Michiel ziet ik wel weer. Michiel gaat nou een beetje scheef, maar die komt wel weer in de buurt van dat PR wat ik krijg sprong had, ja? Ja, sprong haast taggeliek, dus dat gebeurde voor jou boetenbeeld. Maar Michiel Sielstra, de man die het niet krijgt, 16 meter Santje noteerde, Het wordt wel Nij spannend, PR. ja? Die zit er weer in de buurt, denk ik. En nou hartstikke scheef, Ja. dus gaat er rug toe. Ja. Michiel Sielstra. Spietig voor hem, boetenbeeld. Komt weer verder. Nou 8 centimeter verder naar 16 meter 24. En die had dus persoonlijk al 2 PR's hier in Burgum-Delzert. Wils bij de Famkes, Hilde van der Wij, toch nog keurig 93 noteerde. Maar ja, die hier de eerste sprong al een prachtig PR van 4,61. En staat er mij stevig op het tweede plak voorlopig. Hier Tjebbe we. Tjebbe krijgt ook een persoonlijk record.
Nee, mist nou zijn hele insprong. Ja, dan is er geen PR mee te springen als het op deze Dat is manier net in de in de slag klap, komt. hè? Nee, dat is net meer te doen. Dan is het de stok, wordt hij de baas en gaat er heel raar sweepen. En dan komt er eigenlijk net een slag meer omheen. Nou, in 2019 wie de koningin hier in Burgum, Sigrid Bokma. Die leeft in de finale toen bij de vrouwen 14,98 meter. Maar in de voorronde hier zij 16,26 meter. Ja, Ik die dus in de finale minder 4, maar wel de titel pakt. Nou, en dat we dan toch het richtje even aanmeidje bij de jongens wie het toen Rutger Haanstra dit centimeter 4 noteerde, daar een prijs mee waard. Maar hij weer in de voorronde verder met centimeter 84. Het zijn maar wat statistiekjes van 2 Jelien. Het brengt us op een ei bij Douwe Abma. En Douwe Abma, die is in vorm de laatste tijd. En die liet het je wc, hè, maar zit Ja. heel makkelijk. netjes douwen. En die baalt van de laatste slag, want hij valt wat raar uit de stok. Want hij hier dat baltje infuseert. Ja, nou, het let wel zien hoe brand deze douwen is om 4 te springen. Mooi om te zien. Hij springt hier in de 16 heel, denk ik nou. Dus dan mengt er hem wel voor de finale. Ja, want daarmee zou er dan het tweede plak oornemen. Als dat komt van Michiel Zielstra. Die 16,24. Ja, de ridder voorbij. 16,43. Douwe Abma klimt naar het tweede plak in de jongensgroep. Eerste daar Arend Veenstra, 20. Dan Douwe Abma dus 16,43. En Michiel Zielstra treden mij 16,24 voorlopig. Dat betekent dat Germ Terpstra dit nou op een schoon staat om zijn pols te zetten. Nou weet werd hij ontijs. Ja, nou, Alwin had de stok weer klaar staan. Zien of dat hij dat die centimeter nog een beetje uitbouwen kan. Zo mooi wezen voor zijn klassement. Het is een beetje bewolkt in Burgum. Het is haast blaadstil. Temperatuur is noffelijk. Is dit het ideale veelleefwaarbad? Ja, denk ik wel. Al hebben we hier in Burgum natuurlijk de wind vaak een beetje uit de reg. Dus dan kan de stok nog een beetje verder. Maar ja, dit is wel eigenlijk het perfecte waar. Oeh, daar zit een rare dribbel in. Hele middelloop. Dat koe er net harde gonger uit. En dan staat de Pols gauw te 4, hè? Ja, wel een typische Alwin loop, altijd een dribbeltje. Vaak kan de daarna nog wel even versnellen, maar die ziet er nou net meer in. Dus ja, dan haal je dit de punt net. Nou, Germ is bezig met zijn laatste aanwijzingen. Krijgt Wiert. Ja, dat is wel een jongen die we graag mee gaan willen naar de finale natuurlijk. Ja, het is een spektakelspringer, hè? Ja. Een acrobaat. Beetje zou wat vroeger vaak zeggen, dat we een man niet stokken uitklommen en dan nog een uitsprongje erachterom plakken. De Gerard Vliegers en Ja. de En Hannes Carrions en die zeker man. weten. Dat had Ben ik hij- wat lichter natuurlijk, maar dat ik van de stijl ha. En een maximale uitsprong, dat soort dingen. Dus, Nou, dat ben de man die de mensen op een bank kan krijgen, hè? Qua stijl. Tweede sprong van Germ Terpstra. ja, volle beter. Oeh. Maar we worden heel wat schreven. Weer uit koers. Wat zit er makkelijk bovenin, Ja, hè? ja, hier klemt zo makkelijk. Die gliert haast omheen. Ja. Fysiek markeert er neer doen. Sterk, soepel. Alleen er ontbreekt in deze sprong één ding en dat is de koers. Die maakt rechtdoor. Daar had er nog één sprong voor. En bij de senioren, of bij de overgangsklasse, hebben we nou Fijke. De laatste springer van de tweede ronde. In dit eerste blok. En dan krijgen alle leppers nog één kans om haar te kwalificeren voor de verschillende finales. Voordat we overgaan naar de topklasse vrouwen, de senioren topklasse en de junioren topklasse. Maar ook daar verschillende winnaars. We hebben Sissy Popma is het afgelopen twee edities was zij de koningin. Ja, Fijke zet er wel mooi in, hè? Scheef. Get nou scheef Ja. deze kant uit. Gaat nou beide kanten van de Batenwolle zien. Ja. Nou, in één keer joch terug, dan had er kans. Want
Het leek net draaien met Fijke. De insprong is zo mooi en Fijke klimt altijd heel makkelijk. Ja. Maar hij weet dat het voorlopig net genoeg wijzen zal om de heren topklassers van straks in paniek te brengen. Die topklassers die weten dat ze straks te krijgen hebben met de man die het vanmiddag hege eigen smeert in de tweede klasse. Freek Kramer. Ja, daar ben we nog langer dan daar, maar de overgangsklasse. Nee, die noteerde uiteindelijk 9,76 meter. En ja, die weet dus dat er een paraat horen had, want dat zou samen een finale plak met shutter kennen. Ik had hem al tussen de scores een spot. Hij zit naast de rinjes voor gewoon. Oh ja, ja. Wout Stellingwerk komt nu tot 16,94 meter. En terwijl ik het over Bart Helman Nou. heb, zie ik hem ook. Bart zit aan Wijman op Friesland inderdaad. Naast Frederik Wijma geeft hij daar het commentaar voor de live-uitzending, zeg maar. Thomas van der Goort van Warkum. Ja, een stuk minder voorzichtig en ja, dan krijgt er hem wel over. Juist. Netjes, ja. En En Hanneke Hanneke zit er mooi in. Zit er nog mooier in. Onvoorstelbaar, wat is dit Ja, van ja. in vorm? Dit is 16. En dat zou dan betekenen dat dat een persoonlijk record is, Bart. Want Ja. 1560 is haar PR. En als dat een PR wordt, dan is het Nederlandse klassementsrecord van haar nog een keer verpulverd. Ik denk dat het gelijk haast. Ja, wel jammer, want er zit wel wat meer in deze sprong. Hè? Want het klimmen vertragen is een beetje heel betierd eruit. Bewaren ze dat maar voor de koningin-titel? Ja, dat zou mooi wezen. Ken dat, hè? Famke ken ik koningin weer, hè? Ja, tuurlijk, had de jongens dat. Als ze de vrouwen eraf springen. Ja, ja. 15,81. 1581, weer een persoonlijk record voor Hanneke Westert. Wat een serie, 4,75, 5,25. Ja, Hanneke Westert, die laat zien dat zij in een bloedvorm stekt. En dan hebben we weer een PR. Ja. Nou, Agen Hulder. Wat doet dit maar Agen Hulder? Ah! Krek net ben ik bang. Ja. Zonde, dat betekent dat hij steen blijft op die Santje 46. En dus nou in de wachtkamer zit, want er komen nog een hele protte jongens achter hem aan. Dat is wel heel teen, hè. Zeker had er vanuit de tweede klas al jongens binnen die vierde sprong gaan. Dan wordt dat wel een hele zware taak om bij zo'n afstand mee te komen. Ja, daar zit de Frieske trui ook alweer van Arend Veenstra. Die Frieske trui die je krijgt als je de klassementsleider binnen in jouw categorie. Nou, dat is Arend Veenstra, want die won op nota zo'n van de halve wedstrijden in die categorie. Ja, dat we dan de eerste bij de sprong moesten, dan snap ik wel waarom natuurlijk. Dan is hij wel echt een klasse apart in deze klasse. Manon Koehoorn. Nou ja, springt toch net een rare wedstrijd, hè? Alleen het is al een keer wat op eerbiedige afstand van Hanneke Westert. Dat is voorlopig toch een klasse apart daar. Komt tot 13,77 meter. Tredje zo'n 20 is het PR van Manon Koehoorn. Wat zou er op het boord verschijnen, want daar zou ze was in de buurt komen kennen. Nou, tredje 48. Daar komt de Arend door. Zien of we zijn insprong nou pakken kan. Hup. Nee. Corrigeert nou wat. Ah, toch weer haast centimeter. Ja. Ja, maar gemak, hè? Speelsgemak. dat is zo makkelijk. Bij hem had de pols aan één keer goed staan en dan kunnen we er een meter bij doen, denk ik. Ja. Ja, hij zet er nou eigenlijk voor u daar en je moet omheen gaan zetten. Je moet meer dat bjast naar de sticker touw brengen. En nou sprong er eigenlijk vooruit en dat is juist, dan moet er de kop op zijde gooien, anders dan komt er met de kop in de stak gewoon. Zo'n haast vergeten, hè? Dat het verleden hier pas begonnen is. Ja, maar dit is toch bijzonder. Dat zulke talenten, ja, die moeten we koesteren op Friesland. Is ook wel zo'n kampioenspringer. Dat brengt u op de middelste batten bij Jesper Demmer uit Warkum. Dit stuit op het vierde plak met die Santje 09. Ja, ik een jongen die het wel eens 9 meter geleerd had. Dus die kan verder.
Weer een dribbel erin. En oh, dit gaat aan alle kanten mis. Een misslag om een stok heen te draaien. Nee. Jesper Demmer, dat kunnen we wel vaststellen. Die zullen we jong net waarom zijn in de finale. Want centimeter 9 is nu al het 5e plak in de oefensklasse. Er komen nog 8 topklasses achterom. Dat is de man. Bij de famkes dan. Lisse van der Knaap. 2 keer Wiet. Mat nou een afstand del zetten. Dit ziet er volle beter uit van Lisse van der Knaap. En die jongen, ja, die meldt hij hier in de top draaien. Het moest ik. 2 keer Wiet. Dan krijg je geen afstand voor het klassement. En dit is een hele keurige sprong. En dat is ook weer een mooie voorhoudklassement. Die kan zij er wel bij gebruiken. Ja, dat weer de dame dit vliegen hier in Burgum Ja, begon. geavanceerd. Mij winst, maar wel mijn blessure. Ja. Het had het hele seizoen doen mist. Ja, een paar keer door de ambulance oppikt toen. Maar is gelukkig weer waarom. En met de vorm begint er ook weer te komen. Want Ja, dat het maar talent is, dat is wel Ja, duidelijk. er ligt hele mooie dingen in. Hè. Ik ga al een paar wedstrijden in de Oceaan. Dan krijg ik nou van. Doe zit heel mooi in de stok. En dat is toch wel de basis. Zie wat hele ken nou. Dit dribbeltje, maar toch mooi in de stok. Nou drop pakken. Nee, te beteerd. Oeh, die moet even wat meer geduld hebben met dit springen. Want dit kost hem toch wel gauw een meter, denk ik. Ja, dit kost meer dan een meter. Want hij let een hele klimslag en hij laat hem eigenlijk gewoon vallen. Ik denk dat er zelf een beetje schrok van hoe stil dat er staan. Ja, jammer. Brengt dus even weer om bij Lisse van der Knaap. Want die noteert een hele keurige 4,44 meter. Stiert nou mijn stip op het derde plak in die categorie famkes. Achter Hilde van der Wij met dat PR van 4,61. En uiteraard achter Hanneke Westert met ook een PR van 15,81 meter. Nou, de wedstrijd is aardig hier in Brutsen. Ja, ik volg je hidden ondertussen nog een beetje. Hij is net in beeld, maar het begint nou pas te vallen dat er de sprong verprutst staat. Dat is wel mooi om te zien hoe zulke jongens dan met de sport bezig zijn. Dat die stok zo lekker blijft stilstaan. Dat hij de tijd krijgt op nummer. Alle keer leermomenten. Je moet het de eerste keer ondervinden. Gebeurt niet vaak in de tweede keer. Maar goed, het gebeurt ook niet zo vaak dat je... Want als ik het goed zie op het scorebord, dan noteert er nou tretje 64. Dat is zelfs nog een paar centimeter minder als Niels Krek. Ja, als hij ja. eigenlijk volle mooier in de stok ziet. Dit hier haast wel een 15, 16 meter werk, maar ja. Krijgt was zeist, ze moet het leren en dit mag ik leren. Je moet leren dat een stok soms stil zit en dat het heel hoog komt. Berber de Vries. Nee, die redt het net. Oeh, Krek net. Die moest denk ik ook even zelfs. Die moest oer die 44 heen van Lisse van der Knaap. Maar nu blijft ze stukje op tretje 49. En Dietmer nou, hè. Dietmer krijgt natuurlijk de stok helemaal uitklam. Had er nou een top bovenop zetten, zodat hij er net meer hoe heen griepen kan. Maar hij gaat gewoon weg, hè. Hij gaat bent gewoon goed. weg. Kijk eens even. Oeh. Ja, mooi. Die viert een beetje de uitsprong, die valt hem vooruit te gooien. Maar wel een beste wedstrijd, hè, voor Dietmer. Die maakt het progressie dit seizoen, want Ja. hij zit er geregeld bij. Jongste broer van Marit van der Wal. Ja. Dus ja, hij had het net van een vreemd. Nee, hij dat ik Heid. altijd lept. Hij Riens. Riens is natuurlijk ook oud-Nederlands en Fries kampioen. Ja, dus de game ben wel goed. Oké, Jan. Oké, Jan Hilde. Eindelijk rocht erin, ja, maar dan helpt er hem net. Nee, dan is het voor Auke Jan Jille daar hier in Burgum. Nou, 16,82 meter Echt een kunnen we persoonlijk noteren record. voor Dietmer van der Wal. En dat is weer een persoonlijk record. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sterker al. Dan zitten we op 41. Nog één erbij. Ja, Dan had Ja, Burgum een record op een dij qua waar zal deze primeur pakken? persoonlijke record. Ja, dat wordt nou nieuwsgierig. Door een wetje. Poeh. Ja, dan moest eigenlijk een hebben van de jongsten, want die had de rustige kans, hè? Ja, ik ga op deze Michiel Zijlstra al 2 keer je wordt een PR. En dan krijg je hoe makkelijk hij die het laatste PR sprong. Zit hij je nog volle meer in. Dat kan. Die had een groot aandeel in die PR-rijn, want hij noteerde er al 2. 16 Santjen en 1624. Nou ja, op de eerste batter bij de Famkes stiert Kleer Jeltske Terpstra dadelijk. Ja, die had ik wel wat rocht te zetten. Nou ja, die heeft nou 2 keer wie het west. Ja. En als die de stok goed zet,
is dat ik hier natuurlijk die het wel eens een keer uit de slof zitten ken. De loop zal beter matten. Coach Hildau erbij. Laatste concentratie. Ja, Hilda zou ze haar een beetje onfit erin maken, vooral het laatste eindje even. Even kwart op een broek rennen, zeiden we dan. Maar die laatste stap met trottel in rennen. Nou, Hilda doet het, ik zat dus in. Tempo maar erin blijven. Ja. Net, Hup. En dan weer net, ja? Nee. Krijgt hem net op de punt. En En dan een heel licht Famke natuurlijk, dus die silk wat wij gemaakt was een beetje mij kennen het met die grote verhaalje. En dan had zij een orenprimeur, namelijk de eerste leper. Nee. Ja, de eerste Treike leper die Weert. Treike Weert springt. Ja, daarvoor ging je net naar een wedstrijd liefst. Nee, Maar het gebeurt wel eens. even zien waar het Daan of Michiel. Daan de Vries zit klaar op de middelste batten. Daan gaat eerst. En Michiel Silstra bij de jongens. Nou, Daan zit er lekker in, Joert. Let hem maar erop pakken. Oeh, Nee, dit redt er net. het scheelt bij net volle, Nee. maar wel te volle. Nee, Daan de Vries zit ik in de wachtkamer voorlopig. De nummer 12 van de wedstrijd met Santje 40. Maar hij besluit deze ronde mij een weersprong. Michiel Silstra. Hup, mooi erin, maar nu had het de volle wegen. Nou Ik ja, denk iets te weinig power in het laatste loop. Ik krijg de laatste paar stappen. Ik krijg de eerste 12 lopen mensen iets agressiever als nou. had sowieso een gouden dag. Want Ja, als zeker je in weten. één wedstrijd 2 keer een persoonlijke kan springen, dan ga je het zelf fantastisch dingen. Ja. En hij staat voorlopig nog steeds trede Ja. in die jongensgroep. Je Dus zit er nog waar tussen. het? Hij zit nog in de race. Ja, En de een van de jongens zoals- na hem is Douwe Abma, die stitel boven hem. Dus alleen nog Germ Terpstra kan hem er nog uitleppen. Ja, en dan 16-24 is voor Germ ook nog wel een afstand. Daar maakt er nog wel wat voor doen. Die krijgt er net cadeau. Heel er niets mis mee. Als we kijken naar de finale voor de strijd om de KNVB-titel, ben ik bang dat het te weinig is. Dan de laatste sprong van Hilde. Hilde van der Wij Die zit nog tweede, dus ik zei wel laatste sprong, maar die gaat sowieso maar naar de finale. is al wis van de finale. Met een fantastisch persoonlijk record van 1461. Ken daar nog wel een beetje bij? Nou, wat mooi erin, hè? Oeh. Wat zit er weer een drieging in die sprong? Nee. Maar had een keurige wedstrijd op nota. Hilde van der Wij uit Sint-Jabik. Ja, mensen, daar werd ik lept. Net al in de geerst. Het vierleppen verspreidt hem over de provincie. Mensen uit Tjom, Tsemerum en zij het ook vanzelfs. Dat brengt dus op de middelste batten bij Tjebbe Galema. De nummer 3 op dit moment, met die Santje 30 dat PR in zijn eerste sprong. De famkes ben voorlopig klaar, daar wachten we straks op de vrouwen. En bij de jongens hebben we ook nog 2 deelnemers, Douwe Abma en Germ Terpstra. En benamen die laatste had nog kans om de finale te hebben. Ja. Nee, we een beetje roeg. Kijk wat de vlug. Ja, dat is juist in de insprong al wel dat het een beetje roeg is. Dan zwaait er ook maar met 1 voor het terug. Ja, dan gaat die stok die vleend door. En dan zit er wat achterom te klauwen. Het is natuurlijk ook de tweede ronde, dus ze weten echt dat ze verder matten. Dan matten de risico's naam worden en de kans op een weersprong wordt dan vanzelfs echt een beetje groter. Ja. Nou, maar die fietst er mezelf even flink op. Ja, de biljebbers die hadden die spanning nodig, die Ja. worden er beter van. Ik zie even naast me. Ja, Zo zeker is dit weten. vaak het keuze in de 5e sprong de duititel nog even bij te plukken. Maar Wat dan doet had- nou op maar? Wij netjes erin, hè? Maar hij loopt hem even een beetje, krijgt een beetje scheef naar de insprong. Ja, dat Werf kost... verder. Maar net over het bandje. Nee. En als het eerste slagje even een beetje links naar de stok, ja, dan loopt die stok om. En dat kost hem krek dat laatste stukje, dat laatste hele meter, om wel die centimeter te springen. Maar hij is om te opbouwen, dat is duidelijk. Ja, Want hij is niet brand schrekt, en heel het mooie dingen, zie je. Niet schrek 1643. Ik denk dat dit verder is. Ja, dat komt wel zo uit. Dus dan had er een mooie opbouw. 1521, 1643, wat komt er nou op het boord? Zodat we tijdens vooral de Friese kampioenschappen weer de goede dingen kunnen vertellen. Dus beste leerders, wil het straks even. En bij de oeronsklasse staat klaar op de middelste batten dadelijk Alwin Vonk. Leidt op dit stuit vierde, nee, Santje 24. Dat is ook wel leuk om zo'n sport dan weer Oh. de weetjes informatie.
Nou, als ik het goed zie, dan had Douwe op maar nou 16:35. Dan is het toch justjes minder 4. Ja. Maar er verhoort niks aan. Hij blijft voorlopig tweede in die jongensgroep. En alleen nog Germ Terpstra zou er nog wat onverhoord kennen. Lange stok, top erop. Ja, als er hem uitklimt en rechts gaat, dan zit hij erbij. Ja. En op de achtergrond zien we Alwin de stok ontzetten voor zijn laatste sprong. Dan krijgt hij een grote dribbel. Eerste sprong best redelijk. Dus als hij nou weer een beetje een goede loop had, dan kan Alwin ik echt wel 18 meter springen. Ja, ik vond weer bij de jongens al een fenomeen. Lepte toen al in Drielst bij de jongetjes 8,44 meter. Dat weer doet er steeds lieke 4 als topklasse Rimmer Abma bij de senioren. En altijd op de grote wedstrijden. Altijd NK's, NFM's, dan wil je Alwin altijd op zijn best. Protte titels al verzamelen. Maar in de senioren had het wat dreger. Ja, had natuurlijk een baan bij Defensie. Ja, dat is fysiek net helemaal verenigbaar maar zo'n explosieve sporten die we hier doen. Nee, dat wreekt hem wel eens. Maar nou sluit er al met een weerpak. Ja. En dan biedt hij eigenlijk ook al dat zijn wedstrijd hier Joert opzet. Ja, dat zal haast wel klaar wezen. Nou, dan de laatste kans voor Germ. Laatste aanwijzingen naar de polshouder, concentratie. Ik hoop toch eigenlijk wel dat er nog even mee kan. De winnaar van de Nederlandse Philip-manifestatie dit hier. Oeh, raar dribbeltje. Ja, nou had er een mooie. En nou jocht en omheeg. Nou. Ja, hij gaat naar die... Dit wordt meten. Ja, Dit wordt meten. 16:24. Ja, dat hing het erom. koers. Dat hing het erom. Dat is wat we zeiden, hè. Germ zal ook onder de bak om 16:24 nog te springen. Heel dit briek, hè? Ja. Dan gaat het toch iets net goed met die insprong. Het is 16 meter 10 en dan is de eerste verrassing dus een feit. Want Germ Terpstra van Tjong mist de jongensfinale. 16 meter 10 betreft het vierde plakje. En hij valt dus krek boeten de boord. Dan zijn daar de finalisten bekend. Want op het eerste plak is daar eindigen Arend Veenstra met die mooie centimeter 20. Tweede plak voor Douwe Abma 16:43. En Michiel Sielstra, de man van 2 PR's, met 16:24 als derde straks naar de finale. En ze beginnen alle keer weer op 0 straks. Hebben we op de middelste batten nog 1 sprong voordat we oorschakelen naar de tweede blok. En die ene sprong is van Fijke Stellingwerf. Ken die er nog wat van meidje? Nee, ek net. Dan hebben we ek daar een voorlopige tussenstaan. Op de eerste plak in die oersklasjes eindigen Arge Hulder. Santje 46. Tweede plak voorlopig voor Daan de Vries. Santje 41. Tredde is daar Tjebbe Galema met het persoonlijk record van Santje 37. Vierde staat er Alweer Vonk met Santje 25 en op het vijfde plakje voorlopig nog Jesper Demmer, Santje 09. Ook bij de Famkes is de eindstand van de voorronde bekend. Mijn prachtig persoonlijk record. Eerste plak voor Hanneke Westert, 1581. Tweede plak, ook een persoonlijk record, 1461 voor Hilde van der Wij van Sint-Jabek. En derde is daar man heel knap, Lisse van der Knaap van Driels, 1444. Dat brengt ons bij het tweede blok van de wedstrijd. De eerste batte dadelijk, de topklasse vrouwen. Middelste batte, de senioren topklasse. En op de voorste batte van jou, daar komen de junioren topklassers onbar. En de eerste die daar voorten dadelijk los zal, dat is Wisse Broekstra van Tjemerum. Bart Helmholt staat achter hem. Die coacht hem hier zo nou en dan ook wel eens even. En die zal beziekje om Wisse op deze accommodatie de goede kant uit te coachen. Bij de vrouwen biedt Boukje de Boer het spitsoor sprong uit koers. En daar is Wisse Broekstra. Die komt met zijn eerste sprong. Wisse Broekstra, kan hij voor de dadelijk oorderen punten. Het ziet er fantastisch uit wat Wisse Broekstra je doet. En oh, dit is voor de dadelijk een hele vieren. Nou, dit is een lekker begin, hè? Je zou je wedstrijd hier ben je kennen.
Vlinier eindigde hij hier het seizoen met een fabelachtige sprong in de jongensgroep doen nog. Van 20 meter 22. Een heel dik Nederlands record voor jongens. Hij is nu eerste Iers junior. En op dezezelfde battle liet hij nou zien dat hij ook daar heel vier kent. Wat komt er op het boord? Ik denk dat we nu al de vierste afstand van de jongen hier noteren kennen. Maar ik moet even wachten op het scorebord. 8,75 meter. En Sietse Bokma, wat kent die? Ja, die kan ook een hele aardige eerste sprong produceren. De klassementsleider bij de senioren. Die iepend jere met een sprong ook roem boven de 8 meter. 8,75 meter dus voor Wisse Broekstra bij de junioren. Ja, en als een junior koning worden wil hier in Burgum, dan moet hij dus alle senioren voorbij lepen. Nou, voorlopig doet hij dat. Wisse Broekstra. En Bart Helmholt die is intussen weer op een commentaarpositie. Dus kunnen we Bart even vragen, wat haast hem op het laatste moment nog even niet eerfluisteren dat hij zo goed iepent? Nou, we hier natuurlijk ouder aan de week het heidenskip en lieten de eerste 2 wedstrijdsprongen helemaal voorbij gaan. En dan is er zo roeg en brand. Ik zei, let hem eerst maar eens op techniek zien en stak een beetje dichter in de handen. Nou ja, dat is dan juist hoe makkelijk dat er hem nou pakt. Ja, dan beloont er hem daar zelf in en ook kunnen we mooi erop bouwen. Ja, dan kunnen we ook melden dat Sietse Bokma het nog wat beter deed, want die iepent zelfs maar 9 meter. 9 meter 4 en dat is op dit stuit de 4e afstand van de jongen. Ja, daar plaatst hij mooi mee voor de finale, denk ik. En daar de grote concurrent van Wisse Broekstra, dit is Rutger Haanstra. En die begint, krijgt wat te fanatiek, want die... Ziet er wel mooi in, maar ik zou je zeggen. Femke Brouwer. Wat kent Femke Brouwer? Godskeef. Ja, had het wel droeg, maar zal de tweede sprong wel een stukje rechter willen. Ja, Rutger Haanstra die we krijgen in wetterplonsen zeggen, dat is nog de vorige prijs hier. Toen Ja, en tussen die beide heren is de strijd volop gaande. Want volgens mij ziet er nog 24 centimeter voor het klassement tussen. Dus Wisse zei me al heel eerlijk, hij zei ik viel de hiet adem wel een beetje komen van Rutger, want hier springt de laatste niet wel makkelijk. Ja, en dan is zo'n 18,74 om mij te iepen natuurlijk wel lekker. Wat kent Bouke de Jong? Nou, die had de loop net helemaal in de water, gang wat in de dribbel. Ja. En krijgt dus de pols net door het derde punt. En dat brengt dus daar straks bij Arne Galema. De man die het echt noffelijke herinneringen aan Burgum had. Want hij was hier in Periolien Nederlands kampioen. Met een nieuw persoonlijk record toen van 21 meter 40. De finale met 4 Hollanders en 1 Fries. Maar Arne die pakte het goudje toch mee. En daar gaat het om. En daar gaat het uiteindelijk om. Ja, super knap natuurlijk. Hij wint natuurlijk een hier Fortwest. Hij heeft een rom uit Nieuw-Zeeland. Er komt even een simmer weer om. Had er wel hard voor trainen. Had hij natuurlijk ook altijd wel fit blijven. Maar ja, daar kun je alleen maar verschrikkelijk respect voor haast. En op zo'n manier een Nederlandse titel pakt. Boukje de Boer bij de vrouwenlies krijgt hier met 3 meter nieuwentje. Femke Brouwer. Die kwam daar achteraan met 12 meter 51. En nu staat daar klaar Pietrix Westra. Pietrix, ja, begint de laatste weekend echt wel wat beter te springen. Dus wedstrijd voor Pietrix. Vliene hier nog Fries kampioen bij de Famkes. Ja. Ik heb nou een beetje flat hoor, maar komt wel in de buurt van het redenbalsje. En dat redenbalsje van de vrouwen leidt in de buurt van die 13 meter nieuwentje. Nou ja, dat is een redelijk begin, laten we het zo maar stellen. Ja, een beetje vlakker in. Germ Brouwer, uit Arem. Oh, een beetje roeg, maar bij de junioren. Oh, ja, botskeef, maar heel hard droeg. roeg in sprong. Ja. Maar er zit wel wat in deze jongen. Hier is voor mij nee, dus ik denk dat er vanuit de tweede klaskamer is, onlangs. Ja. Maar laat zien dat er wel dreiging in die sprong zit. Oh, als dit klaar is. Als dit Ja. is concentratie, zal even wachten, maar op de meter denk ik. De man die de laatste wedstrijd in het heidenskip roem wist te winnen. Oer de 20,5 meter.
hier ook al een hege 16 meter notering en zei dat hij voor dit seizoen eigenlijk voor het eerste wedstrijd hier dat er het gevoel hier dat er het in de macht hier. Dat de vorm eronder komt. Nou, Ja, hoop dat er dat opbouwen kan je. hij zit elke keer een beetje met zijn laatste 2 stappen. Steeds, maar echt de daadwerkelijke aanzet naar de start, die is net altijd even overtuigend. Ja, Had de Pols ook een hele ja, lijn is dit in verschrikkelijk 4 voort. Dan moet Eigenlijk een alles... zweeffase Wester Hinnemast. Ja, de man had de starke oren meter uit de hand, dus dan moest echt wel een eind springen. En dan moet alles gewoon klappen. En als je dus juist meer bij de junioren zit de stak wat meer in de hand en dan gaat iets meer marge, zeg maar. Maar bij dit soort sprongen als aan, wat aan en om, daar zit geen marges meer in, dat moet al je klappen. Ja, als je dan een rug trok in, hè? Ja, dan lijst ik een Als je rugt ook aan een kleine minuut, dan komen we uit wat een feestje gaan. Ze had in de holle, dat Friese record. Maar eerst maar eens een keer een afstand zetten. Zocht er keurig heel uit. best erin, Zocht er hè? heel goed uit die eerste sprong van Arne Galema. Maar hij gaat nog een einde Behoorlijke koers. koers, ja. En toch wel wat sfeer in de stak, ook heel eerlijk. Ja. Ja. Arne is wel een jongen die wel makkelijk omheen komt. Traint ook een product, klimt een heel soort. Ja, en, de Moest stak, voort al werken tegen. ja, hier de stak een beetje chin en dan is het moeilijk klimmen. Het zal een 18 meter noteringje worden, maar ik ga ervan uit dat hij daar dadelijk nog oerheen gaat. Ja, deze dame die het kleest zit, Maureen Poys, is echt hier dit in potentie in de top meiden kennen mat. Had ik een loop als een kogel? Nou, Netjes. dit Dat is zijn voor mooie Maureen eveningssprongen. een heel netjes begin. En ik denk dat zij daarmee voorlopig de leiding pakt in de groep bij de vrouwen. Roem moet reden baltje. Want daar wordt ontnood nog net zo'n 4 sprong. Treed je een jongetje, weer de vierste van Boukje de Boer, maar dit gaat richting de 14 denk ik. Of oer de 14. Wat de top 5 is, meisjes en dames gecombineerd. Ja, als we die derde afstand van de Famkes erbij pakken, die 14:44 van Lisse van de Knaap, dan moet er ook wel wat gebeuren. Dan moet er wel wat gebeuren. Nou, 14:66 zorg ik voor Maureen Poys, dus die zit Maar nog weer in de Menna top 5. Smet. Oh, Menna zit redelijk in de stak. Corrigeert hem nog wat. Ja. Mooi Sandje 20, Sandje 24. Mooie eveningssprong van Menna. Beetje het koers. Ek nog wat uit koers, ja. Ek een jongen die dit seizoen goed dwaande is. Daar bij de junioren. Ja. Wist al 12 wedstrijden te winnen. Een hele eigen stijl. Eigenlijk net te vergelijken met mijn orenjongens in zijn klasse. Had de handen heel veel rutelkoor, springt een beetje breaking. Ja. Maar loopt toch altijd die stakbladen hoor en dan maakt het dan best mooi afstand. Als ik rust de euvel, zei er zelf ook altijd, is de loop. Om die dribbel eruit te krijgen. Maar als dat slag het, als er een keer onderwijs is, dan kan er heel vlug klimmen. Ja, en wat kunnen we verwachten van Rutger Piersma? De man die het vliegen hier, vreun en vijand, verbaasde mij de Friese seniorentitel. Hè? Ja, zeker weten. Ah, zit toch netjes in de stak. Oh, let hem erin. Ja, Scheef. je zocht dat er uiteindelijk toch uit koers gaat, ja, dan had het geen doel meer om terug te klimmen. Rutger Piersma voorlopig nog even in de wachtkamer. Wilst Arne Galema, nou, redelijk begint met 18:39. Daarmee zit er voorlopig gewoon op de tweede plek in die topklasse. Ja, Marijn Poys, die 14:66, dat is ik haar eerste van het seizoen. En daarmee staat ze nou in die groep bij de vrouwen met de Famkes erbij rekenen. Tweede achter Hanneke Westert. Ja, maar ik verwacht dat er nou wat veel gaat komen. Maar Marit van der Wal zit op een batten. Famke wat natuurlijk in Burgum goede herinneringen had. 18 meter nieuwtje. Daarom. De En een- eerste vrouw ooit oer de 18. Ja. De enige ek. En een dame met een verschrikkelijke potentie. Wat is Marit van der Waljoort van plan? Ja, Dit ziet Fort er mooi erin, hè. fantastisch Fort mooi. uit. Kijk eens, Oeh, kijk eens, daar kijk gaat ze eens. weg. Kijk eens. Oh! Oh! Nou, volgens mij Sandje is Neel. de koningin al bekend hast. Want Nou, dan- dat net, want we in de finale gewoon op 0. Oh ja, hij stelt me gelijk. Dus dat zomaar zakken, hè? Maar wat een begin. Ja, Zij openen het seizoen in het heidenskip met Santje meter 8. ja, daar is een dik winnen. Maar daar is zo heen. Hier nog de landing van Wietse Steensma van de Jouwer. Een mooi zandje. Wat komt er op het boek?
centimeter twaarde op 1 sprong van het hele seizoen. De orenvierste die hier is al in het heidenskip, maar deze telt ik voor het klassement. Dus Ja, ik en je vrees dat epent ze die... mij, hè? En dit is gewoon de eveningsprong. Zij viert de druk op Tessa Kramer, die het nou dadelijk leest heeft en die het nog altijd de Frieske trui aan mijn schouders had. Trouwens, een dame die het in potentie, die centimeter onkennen maar te zoeken. Ja, zeker weten als just hoe vier dat zij de stok had. Isbrand Galema. Ken die hem direct Ja, zet er bieden, vod man. mooi in, hè? Zet er vod mooi in. Isbrand Galema. Oeh, die gaat nog wel een einde koers, joh. Ja, wel een mooi jongetje. Maar- Mooi Maar jongetje. oer het baltje. En dan denk ik dat het toch de vierste sprong voorlopig wel eens worden kan van Isbrand Galema. Ja, Galema die hier vliegen hier zien topseizoen. Nij persoonlijk record van 21 meter 53. Klassementsrecord van Friesland. Dit hier wacht het hij eigenlijk nog op zijn eerste priskes. Ja, je zit elke keer boven in de stok, ja, altijd opeens heel zwier. Dat het derde punt denk ik elke keer zo de god er weg. Wat ik voor het hier heel vaak dacht, toen ik nog achter hem aan moest springen. En toen hij een gigantisch klassementrecord sprong, Ja. echt onvoorstelbaar. Kjellend het dit seizoen wat zwidder en elke keer is dat in het laatste stukje van de sprong. Dus zou het hem wel kunnen om daar eens een paar slagen gewoon lekker terug te pakken. En dan gaat hij gewoon weer heel makkelijk over de 20 meter. Voorlopig ierbent hij mij 9 meter 31 en is hij op dit stuit de beste topklosser. Tessa Kramer, bij de vrouw, wat is het antwoord van Tessa Ja, zit er Kramer? Die echt mooi doet in, het hè? echt goed, hè? Die doet het echt heel goed. Het is nog 1 centimeter, maar wel een prima begin van Tessa Kramer. En daar landt Peter Faber uit Aldenhoven. Hij leeft van de afdeling Griepskerk. Peter moest een beetje hut. Maar Tessa, hele beste loop. En vaak kunnen ze dat dan net helemaal omzetten in haar insprong. Maar deze wie prima. Als ze die aan die stok een beetje verder wat te zetten, dan gaat ze zich gewoon mengen met Marit in een strijdje. Nou, ze wist haar persoonlijk record dit hier al te verbeteren naar die 1668 of 69. Dat wie hier trouwens, volgens mij, ook in Burgum. Ja, en daar kist wel van zeden van, als die nog een keer jochter ook hier. Tessa Kramer had de stok een hele meter verder. als Ja, Marit. dat is verschrikkelijk. Voor een dame is dat verschrikkelijk hoe vier die stok in het water stiert. En ja, daar zit haar grote wenstek. En als het is eigenlijk maar een lietslicht vrommetje. Maar ze een had een loop als geweldige een loop. kogel, ja. Atletiek training doet ze. Ja, Post ook mooi heen te zien. springen Ik door kan er ze. echt van genieten dat mensen zo'n overtuiging in een loop hebben. Nou, zij begint gewoon bij 15,59. En dan gaan we dus nou een nieuwe top draaien. Oeh, Jarno Hoekstra van Driels gaat op het laatste moment toch uit koers. Even een tussenstand bij de junioren. Daar op de eerste plak Wissebroekstra, 18,74. Tweede leidt hij Minne Smit met Santje 38. En derde Wietse Steensma, Santje 10. Ja, en Sigrid Bokma bij de dames. Daar gaan we draaien toppers achter elkaar aan. Dus Ja. En ik, Sigrid Bokma, had hele goede herinneringen aan Burgum. zeker weten. Want Vline hier leefde zij ook voor het eerst over de centimeter. Centimeter 8 en daarmee was ze Nederlands kampioen in Burgum. Ja, Dit is Riemer Durk, Krol uit Heeg. iets te hut hoor. Ja, Ja, die kennen Stokaasten wel een maar ijzer wel een beetje 34. verder, ja. Want dat is ook een jongen die 18 meters haast echt wel onken. Hier komt Sigrid doen. Zien of die zich voort mengen kan. Ja, echt iets te weinig wegen, af te vlak erin. Maar toch wel heel makkelijk. Springt ze toch wel knap Ja. afstand. Nou, die bouwt de wedstrijd wat rustiger op, denk ik, van die drie toppers. Maar die komt erom, want Sigrid Bokma die is in vorm. Won de laatste 2 wedstrijden. Ja. Ja, op inmiddels dus komen we nou naar het Brandsma. De man waarvan ik verwacht dat hij de eerste 21 meter gaat springen dit seizoen. Heel langzaam komt er steeds meer in vorm. Maar nog wel een beetje grillig. NFM vond ik hem heel goed. De laatste wedstrijden vond ik hem weer iets minder overtuigend. Maar wel een man die natuurlijk dit makkelijk kan. Als je juist naar zijn Fries record. Ja, 21,68 meter. Dat die er op het FK in Weesum. Ja. Of all places.
Hoe mooi wil je kampioen worden? Daar mochten we beide bij wezen. Ja, maar dat is piek op het juiste moment natuurlijk. Dat is wel... Hij moest 4, want een tevens Hopman voor hem. Hier krijgt 21-39 lept. En dan wil je 99 van de 100 keer wil je de Fries kampioen mee. Ja, behalve die ene keer. Nart Bronsma. 2099 had er staan als beste van het seizoen nota. Had de stok echt een heel eind voort. Maar ja, krijg maar hoe derde punt. Redelijk erin, maar net nee. Nee. De eerste sprong in elk geval nog net. Ja, bij Nart is het vaak alles of niks. Ja, dit is precies hetzelfde verhaal als mijn Arne natuurlijk. Die stokken staan zo griezelig 4 voet. Ja, geen foutmarge, alles mat goed. Ja. Dan ben we haast aan het eind van de eerste ronde van dit blok. Staat bij de Famke straks Claire Femke Rispers en bij de jongens, nee, bij de junioren mag ik zeggen Stefan Dauma. Ja, Uit dus zit er klaar voor. Tappenhuizen. Outsider. Ja, en de junioren die weten dat ze wat willen. Dan moeten ze de senioren voorbij Nee, doen. Nou, die riep hem mis. Hij had het droeg. Dat is nog knap op zich. Kijk, de vingertjes zal er even tellen. Femke Rispers. Femke Rispers, ken die mij in dit geweld bij die vrouw? Ja, had de stok kennelijk ook heel veel te steken, want Ja, het springt zeker. toch vrij makkelijk een dikke afstand. Begint er weer rond te komen. Had een schopje wrakselen dit seizoen met die jongeren ingang. Helt die briek. Gang soms wel een strijkje te wetter. Maar meldt haar toch starig gewoon weer. Is ik nog maar tweede eerst bij de vrouwen. Ja, dat is ik zo. Ik ben nog een jonge vrouw. Hè. Heel jong. Had de Nederlandse titel. Ja, daar won bij de Famkes. Ook de Frieske titel. Wilst Sigrid Boekman is krijgt bij de vrouwen tot 14-31 kwam. Daarmee gewoon in de tussenstand vierde is. Zorgen we dat Femke Rispers 14-73 noteert. En dan is dat in totaal de vijfde afstand, want van een midje, in de tweede klas, weer er een Tirza Bosma die het oer de 15 meter kwam. Dus die zit nog steeds in die finale met haar 15 meter 8 van een midje. Jan Teerdenauta van Drils. En die helpt correct de derde punt net. Dat betekent dat we alle deelnemers van het tweede blok 1 keer in actie zien hebben. En dat we een voorlopige tussenstand op meidje kennen. Daarin staat Isbrand Galema in die topklasse bovenaan met 19 meter 31. Tweede is Sietse Bokman, 19 04. Derde, Anne Galema met 18,39. Rutger Piersma voorlopig vierde met 16,57. Maar dat is alleen nog de stand van de topklasse, want voorlopig zitten daar nog een Agen Hulder met die Santje 46 en een Daan de Vries met die Santje 41 bij. Bij de vrouwen, ja, Marit van der Wal. Eenzame klasse. Santje meter 2. Eerste. Tweede daar Tessa Kramer 15,59. Derde bij de vrouwen Femke Rispers 14,73. Maar daarboven staan er nog van de Famkes Hanneke Westert met die 15,81. En in de tweede klas Teresa Bosma met 15,08. Dus daar moet nog wel een beetje knakt worden voor de top 3 posities. Boukje de Boer. Zocht dat de kracht bij haar uit de sprong gaat. En Wisse Broekstra bij de junioren, die verbetert hem net. Staat natuurlijk dik onkop voorlopig, maar die 18,75. Ja, Bart helemaal staat op een kans. Had even achter hem aan draaft te coachen. Van hem zullen we dadelijk wel even leren wat er precies misging. En dat brengt dus waarom bij die oren Frieske trui, namelijk die van de topklassers, Sietse Bokma van Hilpen.
Van zijn tweede sprong. 19 meter fjouwer, daar iepenen ermee. Hij is eigenlijk nog steeds de regerend koning van Burgum, van Twaaielin. En hij draait gewoon een heel strak seizoen. Zit er geregeld bij, won al 3 wedstrijden en viert gewoon het klassement aan. Kan hij van de eerste 20 meter sprong zwargen? Ziet ze Bokma. Kinderen moet hier, nee. Jawel op de punt, maar net in koers. Hij komt voor de scores van de junioren uit. Nou, spietig. Dat houdt waarschijnlijk in dat de landing boeten de sector is. En in dat geval zal hij geen afstand noteren. Bloed hij steen op 19.04 voorlopig. Wesse Broekstra dus een weersprong bij de junioren. Sietse Bokma in die boetende sector bij de topklassers. En Boukje de Boer komt tot 12,60 meter. En Rutger is woensdag bij de afstand van 1964 vanuit het Heidelschip. Is hij heel dichtbij gekomen bij Wesse Broekstra. Nou, Wesse Broekstra die zo van alles, maar... Ja, Nee, dit weer hem net. Dit weer hem net. Wat markeer je erom? Hij ziet eigenlijk helemaal links van de stok steeds maar. Hier de stok helemaal onder de rechterkant van zijn lief. Ja, dan loopt hij hem voort om. En dan heeft hij geen ruimte om een droswaai te maken. Dus er is iets wat bij Wesse vaker zien. Dan wordt er roeg. Of dan wordt er eigenlijk een beetje driest in de kop. Want dan denk ik, dit wordt het joert al ja. En dan zien we wat zijn grote vriend Haanstra op dit moment kent. Ja, er staan 12 leppers klaar. En wij zorgen eerst maar even bij de eerste, want dat is Rutger Haanstra. Oh, hier lijn hoor Rutger, maar hij pakt hem toch weer. Die pakt hier een meters, hè? Die meldt hem in de Ja. top. Komt in de buurt van het baltje. Dat betekent een dikke 18 meter sprong voor Rutger Haanstra. Ja, dan pakt er weer een mooi aan voor het klassement. En die ticket on. Voor het klassement in die hier. Ja, keurige sprong hè, van Rutger Haanstra. De man die weer in vorm komt, die had echt dit hier de kar maken om die stok volle verder in het wetter te zetten. Moest er bot on wennen. Dat kost hem in het begin toch een aantal wedstrijden. Hij had zelfs een keer een wedstrijd trekken wie het sprong. Ja. Ja, je moet puzzelen, je moet schakelen, maar hij begint het gevoel toch te pakken. En dat betelt hem uit in hele netjes afstand. En dan werd men keurig tweede plekje achter de ongenaakbare Reinier Overbeek uit Holland. Onvoorstelbaar. Dik en jongetje metersprong. Bouke de Jong. Ja, dat was te treden toch? Fijn hem. Maar dan gaan Wesse er nog hoe heen. Wesse Broekstra die zit Ja. er nog wat correct tussen. Ja, Ja. zo wie het. Dat wie een jongetje. In de laatste ronde gaan alles nog doekelen nog hoe ik heen. Dat weer een fantastische finale daar bij de junioren. Tot ik het NK wordt, dan Ja, dat tekenen we zit ik voor. nog onder snel. Ja, wij al hier denk ik. In zijn eerste ongelooflijk Ja. genoeg zou zijn. Want natuurlijk nu in acties voor zijn sprong. Het NK is echt dit hier weer in Burgum op deze accommodatie dus. Dus eigenlijk is dit in die zin een soort testmoment op de zin hoe ver dat weer binnen. 18 september dan zal het NK hier in Burgum plakvinden. Uniek dat het 2 keer op dezelfde plak is, maar dat had er alles mee te krijgen dat Ja, de Nederlandse leppersboen et cetera zijn had ze in Burgum van goh, je hebt haar toch het lef aan om dit NK te organiseren in coronatijd zonder publiek. Als dank daarvoor Ja. krijg je hem nog een kans en dan hopelijk mijn publiek. Nou ja, dat staat nou lijkt het. Zat nou leek het kan met zo'n 150 man bergen. Dus dat zou heel mooi wezen. Ja. Pietrix. Pietrix Westra. Ja, we kijken even dan ja. Hier van Burgum. Ja, krijgt al even wat de hut toe. Die maakt dan heel eind verder. Ja, volle mooie erin. Oeh, Scheef. maar ook iets uit koers. Mark had het klassement opgenomen van Tessa Kramer. Maar goed, Tessa die denkt van ja, maar dat gaat er niet zomaar gebeuren. Sprong Ja. natuurlijk weer 15. En dan bij En nu heeft Tessa de junioren Gerben Brouwer. maar het verschil is nog Kinderen Ah, kijk nou eens wel even, jongeren. kijk eens Ja, even. dit ziet er volle beter uit. Zo, spring je zandje mee. Nee, krijgt net. Verbetert hem behoorlijk. Want de eerste sprong weer boetende sector. Ja, maar dit is gewoon een hele dikke 16. Ja, en hoe spannend het is, dat nog wel blikken. Want Marit van der Wal bij de vrouw die lept de strakjes Santje 02. Hier neemt hij de Friese leiderstrui aan mijn schouders.
Maar Tessa Kramer antwoordde met 1559 en pikt onmiddellijk die Friese trui weer om. Maar Ja. dat gaat om centimetertjes. Ja, Nou, PR Gerben voor Brouwer Gerben. hier. Die krijgt geen centimeter, 16,96, maar wel een De PR. primeur. En dus had Burger nou al 42 PR's. PR, zie je het. op een Anne dag. Galema. Ja, beter erin. Oeh. Dan had er hem. Daar gaat Nee, net in, hè? Wesk heeft denk ik. Hij gaat wat uit koers. Ah, die wel een mooie dikke jongetje. Ja. Vol roemoen een jongetje. Dus sprokkelt er weer een meter bij. Maar wat het andere joch gaat. Bouwt het wel mooi op trouwens. Ja, maar toch kwijt het al je nog een beetje sfeer hè, bij de senioren. Als we naar de rest van de wedstrijd zien, dan had ik eigenlijk verwachten dat de jongens een beetje meer viewwork in kunnen laten zien. Nou ja, gelukkig van hun weten ze dat het jong letterlijk gebeuren moet. Dat is weer, dat is weer. Maar in die groep is het Jontje 31 Isbrand Galema die door de leiding is. En nou net meer, want nou is het Anne Galema met Jontje 39. De nieuwe leider voorlopig hier in de wedstrijd, maar nog altijd op eerbiedige afstand achter Freek Kramer uit de tweede Ja, klasse. Want ja. die staat nog steeds met Jontje 76 op het eerste plak. De Freek zal wel bezig zijn met de warming-up, want die zit aan gewoon in dit geweld mee. Jongen. Dat mij dan gerust een verrassing neemt worden. Nee, er is gelukkig in alle groepen concurrentie. Dat wie de oude heren soms wel eens het euvel een beetje ook voor de motivatie van Marit van der Wal. Maar die Ja. is zo'n einde vooruit. Maar die had nou echt serieuze concurrentie. Sigrid Bokma had al centimeter leert. Tessa Kramer zit boven haar in het klassement. Ze maakt nou gewoon aan de bak. Maureen Poys. We hebben een beste loopback bij je. Poys. En die gaat heel goed zo. Jongen. Dat kon ik wel eens een PR wezen. Ik geloof dat dat ietsje over de 15 meter is, dat PR, maar dat kan wel eens gevaarlijk worden. Mene zit scheef denk ik. Minne Smit. Hup, ik roemoe die zandje. Dat is een 18 meter rek. Ja. Ja, de wedstrijd is echt los, hè? Maureen Poys hier 15 als PR achter haar naam, maar ik denk 15. Ai. Oh, krijg net. 1560. Maar wel een hele vette afstand die het echt lekker maakt in het klassement. Ja, en dan dat sprong is- die eigenlijk nog best relatief makkelijk om. Ja. Rutger. Rutger Piersma, Nee, ik zag het wat bij de insprong. de regerend Ja, Fries kampioen. Best hem wat kwijt. Hij mist eigenlijk de eerste slag een beetje. Ja, dan is voor de kracht eruit. Ja. Daar is net Tjin te klim. Marit had nou een topper op. Dus die had grootste plannen niet. Maar die 1560 is wel 1 centimeter verder als Tessa Kramer. Dus voorlopig staat Marijn Poys gewoon tweede hier in de wedstrijd. Ja. En Maar jij krijgt eigenlijk, dat Terza in de tweede klas eigenlijk- natuurlijk zich nog mengt ook nog in deze strijd. jawel, maar die hier 1508. Ja. En Hanneke Westert hier 1581 bij de Famkes. Ja. Dus die zit daar nog weer boven. Ja. Dus het is daar nog net te dieten. We gaan hier net zo volle concurrentie hebben. Met name in die groep vrouwen. Wil ze hier voor mij nou inderdaad Inger Haastra, Henkeljes, joh. Ja. Maar een mooie blauwe streep onder krek boven de hakken. Vaak weer Onfortuinlijke staat wat dame. op Ja, daarin ze. enkelbandjes. De enkelban. Je ziet de blauwe streep ook krek boven de hakken. Dus ik Meestal vrees, net staan heel goed teken. Ik meen en niet krijg ik te jaren dat het inderdaad spietig genoeg van haar einde seizoen budget. En dat is wel heel jammer, hè, want ze hebben hier in bloed voor hem. Ja. En wie echt een kandidaat voor zowel Fries als Nederlands podium. Wietse Steensma. Wietse Ik zei, zit er jongen, ook die mooi in, hè? geweldig Wacht eens doet, even Henneke. zien, Wietse. Oeh, Die gaat de erop. jongen. Op het balsje. Ja. Dan denk ik dat dit ook wel eens een persoonlijke record wezen kan. En Marit van der Wal de voort achterom. Marit van der Wal. Weer een eind hoor, maar toch wel weer mooi in de stok. Ja, viel notenbord. het al dat Hier het te minder volle hoort denk ik in de loop. Maar Wietse steeds maar. Jongen, jongen. Nou, niet die 1875, maar
Maar wel 18 meter 49. 18,49. Een nieuw persoonlijk record voor Wietse Steensma. Po. En En dan op een hebben we mooie manier, ja. keurige sprong. Toen ging hij al naar 1666 en naar 1802. En nu dus naar 18 meter 49. Wiels Minne Smit niet krijgt 8 meter noteerde bij de junioren. Wietse Steensma nou dus mijn stip op het tweede plak. Galema. Hij had hem nou, ja. Hij had hem nou. Kan je daar een bericht horen? Nee. Hij zocht dat er scheef gaat. Dan maar even de uitsprong oefenen, je zult denken. Even een mooie show voor het jaar. Ja, dat is om deze jongens wat daar vertrouwd. Ja, dat kan er. En ik zie dit lauwer als dat in het zon slaan, wat ze voorheen aan produceren. Het is nou een jongen die altijd mijn smile omrent. Ja, daar geniet ik volop van. Vind ik mooi om te zien. Ja, zit toch in de eerste van zijn carrière. Ik jongens van 600 hier. Nou ja, dan weet je zelf wel, dan willen we het lief, willen ze wat sputterje. Ja, zeker als Saffolle wedstrijden springen maast in een kwart seizoen. Dus, Maar ze ben ja. goed geef. En nou ja, doseren. Ja, het zijn jongens die natuurlijk wel wat verleden hebben met hun reg. Ja, En deze winter allebei daar heb ik weer problemen mee gewoon ha. Ja, en dan mijn zo'n volle agenda zit toch eens wat data prikken moeten om te zeggen, ja, dan wil ik er echt staan. het gaat maar erom, mijn vierde afstand hier in Burgum. Marijn Pooi zal 2 keer haar beste seizoensprestatie verbeteren. 1560 is het tweede plak bij de vrouwen, maar het redden in de wedstrijd. Want Peter Famke, Faber. Hanneke Ja, Wester. Peter Faber. Wat doet Peter Faber? Nou, Richting de Sandje. Kjell het wat zwier, een beetje leeg in de stak. het lijkt erop dat ze me qua toch wat nee, betere prestaties opjagen. Want ze beginnen al een keer aardig te Ja. springen. Stimuleert, hè? Hopen dat we aan in de finale, dat alles op 0 gaat, dat die lijn wat terugzetten kunnen. Want haast ik wel eens dat het dan helemaal inkakt. Maar laten we hopen dat we deze lijn gewoon terugzetten. Maar dit is toch wel vorm van genieten. Isabel komt nu tot 1867. Dat zit daar allemaal nog boven. Toch nog 18 meter 60 voor Isbrand Galema. Toch een keurige serie, maar... Ja, die echte topsprong... Nou, laten we dan hopen dat ze het bewaren voor de Hier finale. komt Tessa weer om. Wat Kramer. kent Tessa Kramer in die eerste Oh. slag? Nee, nou miste ze de eerste slag. Maar Tessa weet dat zij goed in de wedstrijd ligt. Stiert dus voorlopig boeten het podium, want die 1559 is in de vrouwensklasse wel het derde plak, maar in de hele wedstrijd het vierde plak. Want daar zit nog enige Hanneke Wester tussen, maar die 1581. En die is daar gewoon tweede mij voorlopig, hè? Ja, hier komt Jarno Hoekstra. Ja, Jarno. Thomas. Oeh, misschien. Ja, nee, scheef. Jammer. Iets te voorzichtig al hier. Ik denk dat Jarno hem gewoon in het begin voor erop pakt. Dan kent men zo wel dat er hem de wortel doorheen drukt. Jarno een jongen die we natuurlijk net heel volle in de top van het klassement waar we omkomen. Sjurren, maar toch staat hij het hele seizoen al in de topklasse. Dus hij springt wel een mooie basis. Kunnen we daar nog noteren. Riemer Dirk Krol. Ja, is ook een jongen in potentie die het in die top 3 van de junioren vaak omspaant. Hier hebben een strakjes met 1665, gang wat de vlug hoor. Ik denk dat er de stok een stukje verder zet het. En dan zou er toch wat langzamer ogen en een slagje extra pakken kennen. Oeh, Nee, je stapt door de scores volgens mij. Ja, dan krijg je zere vingers van, maar dan wordt die stok heel hit. dat kost het bleren. Dat hebben we door een weekend zien in bij de Weer twakkamp. Wessen, ja. Wisse Broekstra, maar ik Hanneke Westert. Oké. Voor het bleren in de haan, iepen. En ondanks dat leert Hanneke hier weer een dik PR en Ja. dus ik wist het er weer bij. Ja, maar een weekend dan ben je bleren wel tegen, hè? Nou, Sigrid Bokma, dan ben je wel een keer een Nederlands kampioen. Maar dan sta je gewoon 5e bij de vrouwen en 6e in de wedstrijd. Wat kan Sigrid Nee, Bokma? dat raadt ze net. Nee. Nee, nog net. Die viert de druk op. Ja, Zij ken 4 in Burgum. Had Jerk nog altijd het schoonsrecord bij de Famkes. 16 meter zien. Zit al jaren. Maar Joert maakt ze om de bak om ertussen te komen. ja. Nou, dan gaan we naar Brandsma. Jaren Alle lang die roemte. trainingsmaat West. Ja,
Hij ziet het altijd correct achter die, maar hij is daar intussen Hij is toch mee voorbij. een keer voorbij gegaan. Ja. Ja. 21,64 van Bart om 21,68 van Nart. Ja, het is maar 4 centimeter, maar het is wat verschil tussen een fris record of net. Dat klopt. Ja, jongen die het ik zeker wel ken. Er zit nog wel volle meer in. Ja, bij hem vragen ze die altijd af wanneer zou het eruit komen. Kan elk moment kan het een keer exploderen, maar Ja. kan ik nog een 14 aan worden. Ja. Wel een coole kikker, dus op een grote wedstrijd was altijd redelijk stabiel. Hele rare grote stap misschien loop. Nee. Zegt eigenlijk in de loop al dat de trui voor jou een hele grote passen in zit. Ja, dan rekken ze die snelheid kwijt en dan wil de aanzet net meer. Nee. Ja, Nart had dus echt nog een sprongje om hem te plaatsen voor de finale van een koningsleppen. Normaal sprutsen mag dat geen enkel probleem wezen voor hem, maar hij zal toch een keer naar de andere kant maken. 2 wiersprongen ontnota van Nart Bronsma. Bij de junioren. Stefan Dauma. Ja, net is erin. Nee, dat redt er niet. Even een bommetje de voorste riggen die mij even een handdoekje op ziekje. Hebben we over de top 3 gewoon de prijzen verdeling bij de junioren. Ligt de Rutger Hansel op 3, 1842. En dan staat daar bij de vrouwelijkleer Femke Rispes uit Niehoven. Ik lid van de afdeling Griepskerk. Ja, Femke zet er altijd een beetje skeef in dit seizoen. De hollen wat op één kant. Ja, dan wordt het wat lastig om die stakroog toe te krijgen. Ja, en die drompel bij de vrouwen is gewoon 15,60 meter om bij de top 3 te komen. Dit is beter. Dit Ja. ziet er heel aardig uit, maar hoe rjocht gaat het? Nee, te bot het koers. Wolwe 3 ging. Zij had nog 1 rjochtensprong nodig om de mensen echt ontschrikken te krijgen. En dan hebben we nog 1 sprong op de middelste batten te goede. Namelijk die van Jan Teerdenauta. En dan beginnen we aan de laatste ronde voor de kwalificatie van de finales hier van het Koningsleppen in Burgum. In alle categorieën gaat de top 3 terug naar de finale. Uit zijn bij de senioren, daar gaat de top 5 terug. Daar ben er wat meer van. En alle kandidaten beginnen daar weer op 0. En dus kan je wel als 5e de finale inkomen en toch de koning of de koningin enzovoorts worden. Jan Teerdenauta won al 2 wedstrijden dit hier. En dit zocht er een stuk beter uit van Jan Teerdenauta, want nu gaat er een redelijke jocht en heeg en ja, oer de 9 meter. En ik denk zelfs haast oer het baltje heen. Hè. En dan zou die oer de 39 heen wijzen van Arne Galema. Keurige sprong van Jan Teerdenauta. Die meldt hem in de top van het klassement. Voor de mensen die de letter inschakelen, je zag naar de eerste klaswedstrijd van het Koningsleppen van de midje, wie hier al een tweede klaswedstrijd. En daar weer een senioren actief. En daarin wie het Freerk Kramer van het Heidenskip, die dit hele seizoen op stage was naar Duitsland en dus geen competitie lepen kon, maar nou toch maar mij die en die kwam dat 9 meter 76. Dat is nog altijd de vierste afstand van de hele dieren. Want Jan Teerdenauta die noteert 9,55. Staat wel boppen aan in de topklasse, maar staat dus nog achter Freerk Kramer van de tweede klasse. Ja, Wisse Broekstra. Bart Helmholt is weer even naar hem daar sprint. Wisse traint in Weensum, maar komt zo nou en dan eens even in Burgum voor wat adviezen van de oud-toplepper. Dribbelt ze erin. Oeh. En nou dan, Wisse Broekstra. Oeh, wat zit er dichtbij. Want als dit er jochtergang weer. Nee, hij blijft voorlopig staan op die 18,74. Is wel de 4e junior. Maar verbetert hem dus net. Boukje de Boer bij de vrouwen. Nou, die verbetert haar al wat, denk ik. Verder als tredje nieuwtje.
Maar daar is de drompel, als ik het goed jongen had voorlopig, gewoon de 15,60 meter willen jou als dame mei naar de finale voor de titel Koninginnen van Burgum. En die 15,60 staat op naam van Maureen Poys achter Hanneke Wester bij de Famkes notabene, 15,81. En Roem achter een ontketende Marit van der Wal die hier centimeter en 2 centimeter noteerde. Tredje 96, Boukje de Boer, ze verbeterd had dus wel, maar haar wedstrijd zit erop. Sietse Bokma. Ja, die stiert in het tussenklassement treden. En mijn Freek Kramer de Bierrekker vierde, maar die nieuwtje fjouwer. En hij zit dus nog in de wachtkamer. De man die 2 lieën nog de koning van Burgum waard. Maar nou hoop je dat hij net meer terug 2 man verbilligd wordt. Natuurlijk nog een Bouke de Jong. Naar Thomasma natuurlijk, maar ook Rutger Haanstra. De spanning groeit, het rekening is begonnen. Dan zit ik gewoon in de top 5. Dan zit ik bij de beste 5. Want er binnen maar een peer die teruggaan naar de finales. Bij de junioren staat nou klaar Rutger Haanstra. Ja, die nies krijgt 18,42 meter noteerde en daar maar treden mee is. Want een Wietse Steensma van de Jouwer die noteerde een nooit persoonlijk record van 18,49. Rutger Haanstra weet dat hij nog verder kan. Ja, daar zit zeker wel meer in. Als je de laatste stappen hij in een eindje krijgt, want als die laatste stappen al meidje kan, dan komt er de volle makkelijker in. En dan Treddensprong van Rutger Haanstra. En kan die hem nog droeg houden? oh, dat is ook wel heel knap, vind ik. Ja, hij houdt hem in elk geval droeg. En ik nog een heel eindel. En ik vrees dat het Knap, nog ja. als boetende sector is. Maar Ja, dan best wel een stylist, hè? ja, keurig. Maar ja, jammer. Tot nu toe geen junioren mee in de finale. Dus die jongens zijn klaar. Femke Brouwer. Uit Arem. Kijk mooi erin. Een hele netjes sprongje, hè? Beetje hudde landing. Dat wel, maar ze verbetert haar in elk geval in de wedstrijd voor zichzelf. Want Taan Wiertsprong en Tol van een hele meter. Ja, we zeggen niet, krijgt ik een Wisse Broekstra die heel heeg en heel... Zo. Dat hangt er echt... Oh, dat er joch er ook in, Bart. Waar komen we dan uit? Ja, dat hebben we voor het eerst, jongen, natuurlijk. Hier op het Nederlands kampioenschap. We sprongen er een Nederlands record bij de jongens. Nou, Bouke de Jong. Bouke je te wat scheef. Oeh. Is echt een jongen die het al een paar keer een jongetje meter snelheden had. En dan kun je het samen mee naar de finale hier. Ja, we zijn nou wel wat teleurgesteld. Maar hij mag net mee naar de finale. Maar dat gaat om de koningstitel natuurlijk. Dus dat is even wennen, dat is even oors. Ja. Die graag deze sprong nog een kans op hebben wil. Want deze wie wel heel dreigend. Nou, hij staat nog 84. Nee, want we gaan Freken nog tussen. Oh ja, Zie je er krijgt uit? hij is helemaal gelijk. Vijfde plak is op dit moment van Sietse Bokma. Sietse staat op die de jongen web, die ja. in 11 jaar, ja. Ja. Het Koningsleben had een keiharde formule. Ja. Want ja, dan kan je nog zo 4 springen bij de junioren. Maar in dit geval moet je de competitie omgaan met de senioren. Ja, en als je dan eerst junior bent en je zit er al zat tegenbij, dan hoef je net eens kamer. Maar dan is het nog wel correct te min. Misschien je zulke jongens ik uit te lezen natuurlijk. Maar ja, als je zang hoort binnen, dan is het logisch dat je af en toe even spieken naar die grote man. Tuurlijk. En hij had zich al een keer al even verslaan, hè? In de rails, onlangs. Bij zijn 20 meter 6. Nou, dat is ook een aangeweest voor finale. Ja. Pietrix, Westra. Zit net in de top 3 voorlopig. Ken dat nog? Deze is netjes. Ziet er beter uit. Ziet er al beter uit. Ja. Maar dit is wel een productgeweld voor Pietrix. Dat ze nou springen, maat. Ja. En Gerbenbrouwer. Krijg een mooi PR. Ja, dat was je Duitse slagerwijs natuurlijk, maar haar zoontje meter krijgt. Ja. Van de in de eerste klasse.
bij de junioren. En nu al sinds een centimeter, dat zocht er heel leuk uit. Is dan buiten de 60. Bouke de Jong eindigen in die boeten de sector niet correct bij die topklassers. Dus ook die is clear. Daar staat clear aan Galema. En Zit er die... al tussen, toch? Wat? Nou, dan zit er al wel roem tussen. Ja, die zit voorlopig tweede. Nou ja, treden dus. Ja. Maar zit hij wel zal- redelijk in de stok, joh. Dus. Hij zal hem Nee. verbeteren willen. Ja, maar je pakt hem nou echt duidelijk minder. Die sprong weer al net lekker. Nee. Dan krijgt er een beetje een knikje erin. Dan zit de holle wat achterover zitten. Ja, en dat je dan zang en zweven maakt, dan is de sprong eigenlijk al misleren dan. Ja. Wist het echt al wat juster wordt? Ja, het is we hebben toch wel wat last van die bewolking. Ja, in de finale is het draaien volledig rond volgens mij. Dus dat wordt nog, hè. Maar wel mijn lietstere groepjes. Het wordt een nachtlenzen in Assen. Ja, maar is het rijke springen in de finale? Ja, dat meen ik al. Oké, nou, daar ben we straks gauw achter. Het is een bijzondere wedstrijd, het kennisleppen. Wilst bij de vrouwen Femke Brouwer nog een keurige 14 meter 44 noteren. En Pietrix Westra zelfs 14,68. Maar ja, dat is op dit stuit gewoon een vijfde plak. En dat zei wat over het niveau bij de vrouwen. Dat is dit hier stevig. Ja. Mooie competitie. Nou, ik jongens, dan weer in de volgende set. En dat zien we graag vanzelf. Piersma, ja, 1904, ziet ze Bokma. Is gewoon te doen. Ja, die senioren die weten nou alle keer niet nog matten. Dat ben er nog 5. Dat 19 meter fjouwer de drompel is. Ja, en eigenlijk is dat voor iedereen te beletten. Dat mat in potentie kennen. Ja. Maar ja, Zelfs een minne die nou op juniorenskans een klein meidje is, die zou dat maar kunnen springen. ja, Volgens mij Ja. krijgen we eerst maar één poos. ja. En die stiert op de drompel. Ja, van zet de er wel mooi in, vrouwensfinale. hè? En Nee, nou wordt ze scheef. neemt het zekere voor het onzekere. Hier misschien nog wel droeg springen kent. Maar ik denk, ja, blessures daar zit ik net op de wacht zien. Dus, maar veilig in het wetter. Ja, die maat al wacht zien mij haar 15,60 meter. Stiert zij voorlopig op het derde plakje. Maar nog wel bij de finalisten. Dan krijgen we eerst minnen. Hier komt binnensplit. Ah, best redelijk ring voor minnen. Nee, maar te hut. Dus weer een leper die we afstreekje kennen. Allereerst voor het finale gebeuren straks. Minne Smits kwam al een keer tot 18 meter, maar dat is net genoeg voor de finale hier. Op de middelste battle, ja, wat zal Rutger Piersma denken? Dat wie vliegen hier een FK, daar sprong ik iedereen afstand die het voor iedereen Ja. te beleven wien. Maar hij was de enige die door de 20 meter kwam en hem pakte. Ja, ja. Dus Sarah Hij zet er nou ook weer mooi in, hè? Rutger Piersma, kennen er maar jocht horen. Ja, die keert over die 19 meter, hè? Ja. Die keert voorlopig mee. Nou, dan flikt er het toch. Knap. Ja, dit is een roemenjongetje toch? En dan kunnen we dus wel eens een nieuwe koning in Burgum krijgen. Want dat zo'n budget dat Dan is Sietse Sietse Bokma Bokma eruit leidt. Ja. En dan de vijfde afstandsslag. Mede Het is dankzij wel heel Frank kwart op het Kramer. lijntje, hè? Dat wordt nou wel grap. Ja, hij zult zelf ook van, hè, is het al, is het net? Ja, het zit erom, ja. Nou, ik ben benieuwd. Het is digitaal meten, dus het kan op de millimeter nauwkeurig aanmeten worden. Jongetje 14. 14. Ja, ja. Oeh, Zit ze dan eruit. is hier de verrassing wel compleet, want regerend koning Sietse Bokma wordt hier uit de finale lept door Rutger Piersma. Jongetje 14 om jongetje 4. Hij weet het, 1904 is gewoon te weinig. Als je dat van tevoren zou zeggen, zou ik denken, daar red je het niet mee. En nog steeds wachten wij op die absolute topafstand. Ja, die toch, hebben we bij de vrouwen was jongen. Absoluut top. Ik wacht eigenlijk op gewoon een simpel 20 meter kennen. En Ja. ik ben al die jongens die dat vrij simpel springen maar te kennen. De Het vierste bloot sprong een beetje zit op uit. namen van een tweede klas. Ja.
Ja, nou Dwark Freek wil net tweede klas. Hij springt in de tweede klas, omdat hij score voortbest had natuurlijk. Maar dat is wel een jongen die het verzint om gewoon topklasse te springen natuurlijk. Had er voor het hier waarschijnlijk. Ja. En zeer verdienstelijk. Ja. Had ik Nou ja, altijd dan- het Friese juniorenrecord nog steeds in de hand. En dat 20 let er jaar natuurlijk, ik zie hem maar zien serie die er met je even deel zet, even weer rondkomen. En dan komt Marit van der Wallen hoor. Achtergroen. Wel mooi erin hè. Nou iets te hut hoor. Die is Eigenlijk makkelijk, joh. pakt ze hem nou vol een mooier terug hè, als die vierde sprong niet zo krek maakt. Ja. Maar ze springt lekker, joh. Ja. Nou wel Hansje in de rij, alsof ze een beetje last had. Veel hopelijk wat mij vallen. Ja, dit is wel haar tweede centimeter sprong al dit seizoen. En centimeter bij de vrouw die is gewoon een wereld zijn. Dat ben de dikke afstand. Ja, ze staat wat aan het rekken en het strijken. Isbrand Galema had nieuwtje 31 steen. Zit er voorlopig 4 mei. Kan hij daar dan wat bij leppen? Ziet er net verkeerd uit, mag ik zeggen. Ziet er mooi uit zelfs. Ja, ja. En die Dit gaat gaat richting richting de die 20 20. meter nou. Is het krijg wel of is het krijg net? Wat denk je? Ja, dit is wel. Nee, ik krijg net. Zit er onder de kom, maar dat is voor Isbrand Galema in elk geval een van zijn beste wedstrijden op nota. En die weet dus wel te pikken op het moment dat het mat richting het FK. Hoe 14 dagen, 4 september in Weensum. Ja, ja. 20 meter. 20 meter 04, daarmee is hij nou echt de vierste van de hele dag hier in Burgum. De eerste 20 meter komt op naam van Isbrand Galema. Ja, en eigenlijk wel heel makkelijk, hè. En dat maakt de topklasse toch al hier wel in huis houden op zulke dagen. Nou ja, op zijn accommodatie, ik zeker. Zoen je zezen. Als het ergens kan. Ja. Maar kennelijk zit dan toch de druk erop dat het zo mooi waar is en accommodatie en zulke omstandigheden. Best protomeesing op een bult. Alles klopt. En dan toch blijkt de druk dan toch wat heeg of is de focus er net helemaal. Het is collectief nog net een superwedstrijd bij de topklasse. Wist Marit van der Waal toch ik weer heel makkelijk op 1581 kwam. Ja, ja. Peter Faber. Ken die nog wat budgetten? Geeft mij hoe de zandje, maar Nee, de Net drompel te is vreemd. nou een jongetje meter 14 natuurlijk. ja. En Tessa zit ondertussen elkaar kleden. Tessa Kramer, regerend Friesk kampioene, klassementsleidster. Stiert op het ondankbare vierde plakje voorlopig. Ken daar nou wat bij? Ja, dan had ze hem weg. Kramer, dat mag Nee, het nou skip, gebeuren. skip. En dat gebeurt net, want ze gaat uit koers. En dus is voor haar 1559 net genoeg om mee te gaan naar de finale. Nee, inderdaad. En dat mag ik rustig een verrassing nemen, want het is wel de vrouw in vorm. Ja, en 1559, laten we wel wezen, is echt een prima afstand bij de vrouw. Ja, Maar daarmee wist ze haar leiderstrijd te behouden, maar het is maar ze net hebben. genoeg. Nee. Maar het zei alleen nog maar wat over de breedte van. Nou, laten we de selectie maar nemen. Ja. Er zijn meer goede lepperskamer daar dan hier en dat is voor de competitie heel goed. Ja, nou. Jarno Hoekstra. Ik een jongen die de nieuwtje meter wil bespringen kan. Nee, dat redt er net. Alles daar nog even opzetten. Misschien even met het koffie springen. Want wil je nog niet Ja, Naart ondertussen op een score. Ja, dan heb ik Sjenlitten natuurlijk, dus die is een stok ontzetten. Ondertussen zien we hier bij de junioren. Zien we Riemer Dirk Krol. Nou, ziet krijgt redelijk netjes in de stok. Tessa Kramer komt nog tot 14 meter 54. Gaat ze snelheid uit de richting. En daar ook nog een belangrijke Vol in de concentratie. want die weet zich daar ook nog wel even tussen te leggen. Riemer Durkrol had een persoonlijk record nodig. Wil hij als junior mee naar de finale hier bij het Koningsleppen? Ah, je pakt hem wel mooi. Oeh, dit is aardig beter. Maar het gaat te hut. Ja,
Maat iets te bot klauwen bovenin, maar wel een mooi zandje meetrek voor Riemer Dirk. Degelijke wedstrijd, maar de uitzitter die er nodig hier, die ziet er net tussen. Joort. Sigrid Bokma. Ik nog net in de top draaien. Ja, die pakt hem wel mooi, hè? Die pakt hem Komt wel die er nou tussen? Ja, die lit een tje, hè? Zo doet ze het altijd. Ik op de NK weer op deze manier. De laatste sprong. Hup. Adel verplicht, zo je zei, maar ze dochter toch maar Ja, even. ja. Dat de druk het allergrootst is, produceert zij haar beste sprong. En dan ben ik benieuwd wat er op het boord komt. Maar dan denk ik dat dit de derde of misschien zelfs de tweede sprong wel eens worden kent van de jong. 16 meter 2, keurige sprong van Sigrid Bokma. En dan gaat zij als tweede mee naar de finale. Ja. Kwaliteit, ja. Je Ja, op zo'n dat moment is knap, ja. presteren kennen. En zie je naar het Brandsma. Zie je naar hier dat ik ken, datzelfde huzarenstukje. Hij had het, ja, er zien litten. Ja, zeker weten. Nou, dat is ook een jongen die cool is, die dat wel in de laatste sprong op een laten komen. Zie Fris record, je hebt het Maar er in het de rent vierde nog, sprong. ja, en het rent nog net zo op het rent als het toen ran, zeg maar. Nee. Zie de rare dribbel Ja. in. Zie de rare, dat Ja. kan er echt Nee. net ha. Hele rare grote stappen had hij in de loop. Nee. Het is net de jongen van Nat Bronsma. 3 keer wie het. Geen finale. Dat alleen Stefan Tauma dan nog voorbij de 19 meter zou kunnen gaan. Dan zou daar een monstersprong moeten komen. Ja, Jan Teder zit er al tussen, die stiert tweede. Dus, Weet dan eigenlijk dat het binnen is. dus Rutger Piersma is inderdaad als vijfde, maar in de finale. Ja. Dan krijgen we toch een verrassend listje. Willen we toch nog even, behalve al die PR's, ook nog een stuk of 5 beste seizoensprestaties noteren kunnen. Die 20.04 van Isbrand Galema, die 16.02 van Sigrid Bokma. Alle Hier keer is Stefan Dauma krijgt ik wel 3 in de stak, maar toen anders keek, oh, nou miste de insprong. zonder. Ja, dat is jammer, want dan was hier best een dikke sprongwerk. Ja, je hier meer niet zetten. En dan is die groep klaar. Binnen er geen junioren die voor een verrassing zwaar gekomen deze editie van het Koningslepen. En wat kent Femke Rispens nog? Ja, Femke zit er ook mooi in. Oeh. Nee, te wat scheef. Ja, die voelt me even aan de afstand. Ze ziet best heeg. Maar die dames die zwepen elkaar op naar een heeg niveau. Want dit hebben we hier net zien. Zulke afstand en zoveel strijd. Dus dit betekent dat we hele aardige kampioenschappen te meer gaan, denk ik. Zeker weten. Ja, dan is er nog één junior, of één senior mag ik zeggen, topklasse die nog in actie komt in deze tweede ronde. Dat is Jan Terenauta. Hij staat voorlopig gewoon op het tweede plak, keurig, maar die jongetje 55, dat is dus eigenlijk het tweede plak, want Freek Kramer zit Ja. er nog boven. Maar wel een keurige sprong krijgt. En als Ja. je daar nog een beetje weer nog bijplakken kan, dan springt er een hele beste wedstrijd natuurlijk. Ik een jongen met een persoonlijk record 4 boven de 20 en een hele meter. Dus ja, hij kent het wel. Jan Terenauta. Ja, klapt eigenlijk wat ze in de stak komen. Veel tot allemaal. Neem genoegen met die jongetje 55. Dat betekent dat hij als derde in de finale straks in actie komt. En dan ben de finalisten bekend. Ik denk dat we vrij gauw terug gaan. Sjoen, ik het lacht dat we gaan. Ja, het wordt gauw donker. Polsen zetten. En dan zullen wij dadelijk alle finalisten wel even mee op troon nemen. Nou, Freek Kramer als jongen die het hele seizoen eigenlijk net leert had, hier gewoon als nummer 2 terug naar de finale. Dat is een prestatie van formaat. Maar weet wat er nog meer in zit. Hanneke Wester, Sigrid Bokma en Marit van der Wal. Vaak zijn ze er altijd bij. Het gaat op deze afstand de Abritoir voorbij. Die geldt niet meer. Dus de balletjes die kunnen uit het zandbed.
Want de teller staat weer helemaal op 0. En dat betekent dus dat al die afstanden die we hadden, die waren hartstikke leuk, die waren hartstikke mooi. Maar daar hoeven we niet aan voorbij. En dus wachten we nog even op het start zijn van de finales. Wel prettig vinden dat die 1702 daar even weggaat. Want dat is natuurlijk gewoon heel erg vet. En voor de leppers die uitgeschakeld zijn, heel erg jammer. Maar ik zou er ook willen vragen, zou je het briefje nog even willen invullen? Want we komen er al heel veel binnen. Maar vul alsjeblieft nog even de briefjes in die ik heb uitgedeeld. En breng die straks bij de bus of kom die straks even aan de geven. Ik weet niet, het vast nog wel even. Nou, een wedstrijd in Burgum van een behoorlijk niveau. Alleen nog de absoluut topsprongen bij de senioren. Die binnen nog een beetje achterbleun. Maar ik geloof Bart, dat wij misschien iets te gauw winnen met het afstreekje van de finalisten. Want ik geloof de finale wat groter binnen. Oh, dat zou kennen. Maar volgens mij, dit week wat de commentator krijgt om erop. Want Rutger springt wel als eerste, dus daar zijn maar 4 finalisten. 5. Ja. Maar ik denk dat er echt 5 vrouwen en 5 jongens binnen. Ja, dat zou wel kennen. Als zorg ik daar maar 3 staan bij de jongens. Nou, wat zult zij weer nog Martje? In elk geval zetten we uiteen met de finale van het Koningsleppen 2021 in Burgum. Bij de topklasse als eerste in actie Rutger Piersma. Iedereen staat weer op 0. Boom. Hij hier een bom mooi hè? Ja. En Rutger blijft op 0 staan. En bij de vrouwen in elk geval al meer deelnemers, want daar staat ook Tessa Kramer klaar. Maar eerst gaan we hier bij de jongens. Michel Sainz, dat denk ik. Zijlstra. Al 2 persoonlijke records. Hup, had hem wel mooi hè? Had hem wel mooi. Dit... Gaat nog een beetje in koers. Ja, maar die zit wel lekker in die wedstrijd hè? Ja, springt keurige wedstrijd. En wilst wij Tessa Kramer dus al afskreun in, staat zij hier gewoon als eerste op de lijst. Ja, inderdaad. Dus bij de jongens wel draaien, maar bij de vrouwen 5. Hele beste loop. Oeh. Ja. Oh, dat is spietig van haar, want het liep heel aardig. Dat is voor u eens lastig te zien dat ze die kant op doen, maar alles zeggen wel heel mooi uit. Ja. Wils wel de scorebeelden wel kunnen zien dat het steeds donkerder begint te worden, maar die dingen die lacht je enorm op het moment. Dus dat zou natuurlijk ook verrassend zijn. En bij de dames, ja, maar het is Sigrid, die hebben al een paar keer die koninginnentitel gepakt. Oh, Kalema. Ja. Eens die concentratie. Had je het echt nog net echt als zij de overtuiging in die eerste slag. En vaak komt dat wat uit zijn loop bij. Maar echt bij aan, dan kan dat samen opeens dat er een wol heeft. Dan hebben we in de rails hebben we dat actie. Dan samen opeens begint erin en dan vlamt er hele mooie sprongen uit. Concentratie bij Anne Galema. 15 meter, 55 voor. Weet dat alles weer op 0 staat, dus hij moet nou beziekje de eerste afstand te zetten en de drompel dus heeg te lezen van de concurrentie. Ja, dit weer hem. Dit weer een volle betere insprong. Sjugges. Oeh, dit wordt een hele vieren. Ja. Dit komt wel 21 wezen. Ouderwets goed, Anne Galema.
Johnny ontlading, het moest er een keer uitkomen. Het woont nog net dit seizoen. De vorige wedstrijd wist er al te winnen. Maar dit is denk ik de eerste van het seizoen wat nota. Dit is een hele beste, ja. Nou, Nou op maar. wat doet Zullen we eens even wat die hier doet? Jongen! Wat gebeurt hier in de finale? Fantastisch in het topje en haast jocht als een keers naar de oren. Al super in de wedstrijd, de hele wedstrijd al. Sabrand. Jongen. En nou pakt hem gewoon. Arne Galema, 21 meter, daar is de eerste van dit seizoen. De eerste 21 meter sprong komt op naam van Arne Galema. Dan slaan we dus om de 20 meter even hoe je hoort. Ja. Nou ja, zo hier niet in, hè? Ja. 20 0 Is brand erin. Maar hij is een meter verder. Ja. Exact een meter verder. En die 20 0 telt ermee natuurlijk. Zo. 8 meter 63 voor Douwe Abma. En Maureen Poys. Daar alles op 0. En die is geblesseerd. Dat is een blessure. Dit is minder. Ja, dat staat voor de razen. Maureen Poys. Jongen, dit is wel heel Ik sneu, denk hè? een knibbel. Ai. Ja, dit is natuurlijk van die dingen. Het is natuurlijk even een geweldige anticlimax. Want het wie alle jaar Hosanna wat er gebeurde, maar echt dit kan gebeuren. En dit ziet er net goed uit. Nee, daar had ik een voor raas Maureen uit Poys. Bogenor. Dat is... Nee, dit is heel triest. En we zetten alles even op. Ja, dan staat duidelijk razen. Meestal is dat net zo'n heel best teken. Ze bloot Zij roerloos lezen. Zij had ervaring met blessures, want ze was als famkijk een groot talent en rekken toen ook een keer zwier blesseerd. Om de ankel. Had Ja, daarna ik een aantal jaren net meer leert, kreeg de smaak toch weer te pakken en pakte het keurig op mijn eigen persoonlijke records. Ze gaat weer oranje zitten, maar Dit zijn de zaken die we bij elke sport liever niet zien. ik had het gevoel dat meer knibbel is als enkel. Maar Is mogelijk, ik ken je wij net zien. De wedstrijd leidt even stil. Uiteraard, want de EHBO zit in zo'n bed. Bijzonder sneu voor Maureen Poys. Die is zo goed aan die wordt. 15,60 meter noteerden ze. Afstand wel van 14 meter 60. Komt nou verkeerd. Delby de landing. Ja, en het is de knibbel of het ankel, maar dit is einde wedstrijd heel spietig voor Maureen Poys hier in Burgum. Verzorgd kan worden. We hopen dat het enigszins zo beter zal vallen. Voor Maureen Poys. Je kunt de 86 hebben staan. Ja, en dan maakt de knop weer om, want de wedstrijd, de finale, is krek begonnen. En er staan gewoon lepers kleer op de skansen die het verder matten. ja, Bij bij de jongens in de Friese trui, Arend Veenstra. en die mat on de bak, hè? Ja, zeker. Want die 18 meter 63, dat is een top afstand. Safir is Arend ik nog nooit west. Nee. En nou zit hij de laatste weekend wel weer beter in zijn vel. Maar ja, hopen dat dit hem dwingt. Dat een mooie afstand. Ja, kwam dit hier één keer over de 18 meter. 1827, iets in die trant. Met 18 meter 63 springt hij dik persoonlijk record. En daarmee zet hij inderdaad aan het Veenstra echt aan het werk. Want die heeft een persoonlijk record van 18 meter 27. Dus als er daar nou heen gaat, dan zou dat ons Japan wezen. Dat is een tour. Dat is iets
Ja, op de eerste batter, daar zit bij de vrouwen Eckleer een Frieske trui, die van Hanneke Westert. Ja, de prachtig mooi tussenliep, als Famke zijn er natuurlijk. Had al een dik persoonlijk record van 1581 leep strakjes, maar ja. Wat Ik is denk er dat nog mogelijk? Arend eerst gaat. De boeten kan gewoon eerst, jou de coach onder de middels is Arend eerst. Arend Veenstra, zijn eerste finale Hup, sprong. ja, netjes erin. Oeh. Oeh, Hegenaai hè. En op de achtergrond is ook Hanneke Westert. Hanneke Westert. Oeh, die loopt de max Eerste cave in Klemmen. Ja, voor wat het wurg is, Maureen Poijs leert de Wolf, je 86 niet krijgt. Giet er mij voorlopig wel onder leiding. En wat doet Hanneke? Nou, Jan Teernauta dan, bij de topklasse. Nee, komt haast voor de vrouwelijkskonsdel, dus weet dat zijn sprong boeten de sector is. Hanneke Westert neemt de leiding over 15,20 meter in de wedstrijd. 15,20 meter, toch weer van Hanneke Westert, toch weer keurig hè? Ja. Is voorlopig Ze de laat ze een drempel beetje cave, maar. om koningin te worden. En dan gaan we kijken naar Freya Kramer. Zeggen we zien, wie heb ik vandaag nog niet. Nou, op de middelste batter, daar zit er dan in het witte trainersjaske Freya Kramer. Ja, Het hele seizoen in Duitsland zitten, die wordt even meesprong en gewoon in de finale. nou, als je een serie van een beetje rustig tros hebt, dan wordt het een mooie jongen voor Freek. Dan komt er echt in de buurt van die 20 meter. Maar goed, dan moet het nog wat verder. Ja. En dit is de 2,967 springen. Nou, en dus in die finale. Als tweede in de finale gesprongen gegaan, dus helemaal goed. Even zien waar het eerst gaat. Ik denk hier voor bij de jongens. Zit er dik in. Michiel Zijlstra. Michiel Silstra. Hup. Oh, je zit er wel super dreigend in, hè? Oh, hij scoort het een keer aan de start. Ja. Jongen. Die had wel een beste wedstrijd die hoort, maar het weer nou krijgt net genoeg om de Pools op de punten te krijgen. Brengt USB Freya Kramer op de middelste batter. Maat een nieuw persoonlijke record springen om aan de Galema te passeren. Ja, we wachten op elkaar. Dus nou mag wachten. Had sowieso al een fantastische dag. Oeh, dit is een dribbel die... Hele patenloop. Nou, ik jou check het aan. Het is oerenlin dat hij vanmiddag zijn wedstrijd aansluiten. Sigrid Bokma. Dat Die lijkt alsof valt ze... oer die Die zet er 15-20 mooi in. in, ja. Ja! Dit is Sigrid Bokma, hè. In de tweede ronde zich plaatsen en daar is ze weer. Die springt een wedstrijd, hè? Poeh. En als dat balsel op 15-20 leidt, dan is dit weer een eindvoort. Ja, dat is dan de tweede dame die Safia voortspringt. Goh. Vooral, je bent goed bezig. Een dikke 15 meter notering. 15 meter 62 voor Sigrid Bokma. 15 meter 62 en dat betekent dat zij de leiding weer overneemt bij de vrouwen. En ja, het is een dikke. Natuurlijk, ze hebben er mee bezig. Ze kunnen er allemaal voorbij. Maar dat zijn afstanden die moet echt wel weer even goed gaan. Dikke afstand dus voor Sigrid Bokma. Oerlis tussen Wesse Broekstra en Arend Veenstra. De Zwergers. Ja, de zuster van Arend. Dat is weer het liefje van Wesse Broekstra. Nou ja, zeg zo maar weer. Trainer was even mijn, maar Ja. Man, leek ik wel op elkaar qua fysiek en qua drive. Dus dat is wel mooi om te zien. Hier gaan we voor rent de oude bekende Piet Carrion als ambulancechauffeur. ja,
Die zal even bij, De oud topper. Jongenskampioen. bij toevallig te zien. Ik iemand peken steens, jongen. Maar die zal even zien bij onze blessure. Van jouw boetenbeeld. Maar Piet Carion is de man die jaren leeft had in Burgum. Grut talent bij de jongens. De eerste oer de Santje een hele meter Fries destijds. kampioen. Ja. Meermalen. Maar intussen werkt hij als ambulancebroeder. Ja, en dat hier zelf ik leven net zien dat er hier aan het werk moest. Ja, van mij wint de Krekvoort. Is Brand Galema. Krijgt al een mooie 20 meter natuurlijk. Had hem wel mooi, hè? Nou, klimt er hem achterover. Ja, het hing het erom bij Isbrand. Ja, Had natuurlijk echt zien dat er ook het wegje had. Want had hij hoe zijn broer heen wilde, maar alles klappen. En Marit en van der Marit Wal. van der Wal. Ken Ja, niet nou had tot hem, weer aan Wutje. Die wordt wel tot de 10 Ja. prikkelen en die gaat oer het balsje heen. En dat dit En had ze Roemje. nodig. Ze had het hier mist, die echte concurrentiestrijd. Maar ze gaat voort terug naar haar collega Leepster. Ja, het ben ik al je vriendin van elkaar. Het springt al je bij het Heidenskip natuurlijk. Ja. En het is inderdaad treestende worden. Het mijn leven is op dit moment botter als de euforie van haar eigen sprong. Ja. Wel mooi om te zien dat het zo goed in onze sport. Ja, 1580. 15 meter 80 noteren we voor Marit van der Wal. En die had het eerste plakje weer in handen dus. Is dus vanaf 2014, 2015, 2016 en 2017 de titel voor haarzelf op de ijzers. Marit had je wel een historie op het Koningsleppen. Ja. En weet wel of je 12 draaien sprongen had? Ik had zelfs mijn schema net eens op de computer van de finale. Dus ik denk dat we 3 keer springen. Maar we maken het maar een valje, Jordbaan. Wordt al knap, zuster. Ja. Maar we zijn ook al heel laat in het seizoen. Normaal is deze wedstrijd natuurlijk volle jaar in het seizoen. Ja. Wedstrijden binnen al naar voren hellen, beginnen al om 11 uur in plaats van zo'n maar ja, we zitten gewoon 18 augustus. En daar gaan we douwen op maar. Ja, nou had het gevoel, jongetje. Oeh, weer heel driegend, maar jongen, ja. 1863, wie doet hem wat? Hij drukt een onmachtig lange top opzetten. Dus hij springt met de maximale stoklengte Ja, voor de jonkies. Ja, 13,24 meter, daar springen ze mee. Rutger Piersma. Mooie insprong, Rutger. Oeh, krijg net. Ik krijg net. Ja, als de mat wegen worden, ja, Begint iedereen mag toch wegen. echt Want weer in vorm te komen, ja, Rutger. De FK komt eraan. Ja, hij had wat te prolongeren daar. dat is de andere kant van de formule hier. Iedereen begint op 0, maar ja, uiteindelijk allemaal voort dadelijk 21-0 del zet. Dan zet het Dan aardig slaat er vast. eigenlijk iedereen knock-out. En dan maakt die finale nog. Ja. Dat is eigenlijk wel een beetje die heel stijl, hè? vol, heel vol onder. Ja, daar sprong ik heel graag. Verpletterend beginnen en iedereen ontmoedigen, dat had eigenlijk allemaal in. Wat kent Tessa Kramer? Want die kent natuurlijk echt wel een 16 meter terugslingeren. Kwam nou net mooi uit. Dat doet ze nou net. Nee. In haar sprong. We gaan verder met Hanneke Wester. Dan zien we daar dus 4 finalisten. Ja. Ja. De vrouw. Nou, omdat Maureen Poos uitvallen is in de eerste ronde. Hanneke Wester is dan inderdaad Die zit er net meer tussen natuurlijk. Nee. 15 meter 80. Hanneke Wester sprong met 15,81 in de voorronde. Dus ze weten dat het goed is. Ja. Dat zij voorbij. Marit van der Wal dus onder leiding met de vrouw 1580 in de voorronde. Hier ze daarmee achter Hanneke Wester eindigen Ja. bij de Famkes. Dus Savolo zei het. Anneke West zit best mooi in de wedstrijd. Dus het zou maar zak in, hè, dat ze Ja. er hier nog even nog in prikt. En bij de jongens komen we weer bij Arend Veenstra. Ja, die weet ik dat er boven hemzelf uitstegen, Ja, maar die die hoort. moet op PS springen. Maar je ziet, krijgt wel mooi in de stok, mag ik zeggen. Ja. En op de middelste batten, ja, daar
Maar het gemeente kan in de straat zitten. Dat is Arne Eerst Galema. Arne Galema. Dat hij riant onder de leiding gaat met de eerste 21 meter sprong dit seizoen. De Hollanders hadden er al een stuk of 6 aanmaken dit seizoen. Ja. Verschillende mensen. Maar Arne had in Friesland de primeur. En ze zijn natuurlijk benieuwd wat Hanneke Westert gaat doen. Eerst Willem Alema. Ja, weer een goede insprong. Krek net, bang bang. Nee, maar hier kan al wegen natuurlijk, hè. Dat zoek ik Jazeker. wel. Ja, hij kan lekker springen. Hij had de afstand Elzet. En Elsen hier, die mij hem daar stikken op bieden. Arend. Wat kan Arend Veenstra bij de jongens? Nee, Hij- daar miste de hele insprong. Helpt het derde punt net. Nou, Abma kampioen, dus we springen maar 2 keer, begrijp ik. Ja, dan is de eerste titel voor jong in Burgum. Want Douwe Abma is de nieuwe prins van Burgum. Hanneke West. Nee, red het echt net op. En ik Hanneke Westert weet dat haar wedstrijd erop zit. Had fantastisch leert. Weet als Famke in de vrouwelijksfinale te komen. Een nieuw persoonlijk record, 1581. Maar hier gaat ze in haar tweede finale sprong te wetter. Zij in de voorronde had 16.02. Dat zou nu eerst al genoeg zijn om bij Mark te gaan. En dan moet Mark maar weer antwoord geven. En dan Dus de bal ligt wordt het liesje kwatter en kwatter. Voorlopig de koningin van Burgum, Marit van der Wal. Maar daar staat nog een Sigrid Bokma. Noteerde strakjes 16.02. Ja, En die leert goed goed. 16.02, 15.62, die zit lekker in de wedstrijd. Op de middelste batten, daar zou Jan Teerdenauta iets presteren, maar dat wat in een oordien had, namelijk oer de 21 meter springen. nee, dat is ook een huurlijn voor Jan Teerden, want die had de stok langs de 4 net natuurlijk had een Arne had. Nee, Dus dan moet het wel heel erg kloppen al, hè. Maar ze is nooit. ja, als hij recht er ook hier, het is wel van een origine een turner. Hij is lienig, hij kent eruit, vierje. Waar weet. Jan Terenauta. Oh, nee, miste insprong. Nou, even een acrobatisch rondje, maar Klap maar de krijgt biast in de eruit. stok gewoon. keurig bij de finalisten. Dat mij er meenemen in het zelfvertrouwen. Nee, wees hem straks. Maar net genoeg voor spektakel hier in Burgum. Sigrid Bokma staat klaar bij de vrouwen. En die kan misschien nog wel wat. Het schutte hier. Nee, slechte loop. En dan gaat het net door. Dan gaan we de volgende kampioen is al bekend. Goh. Nou, dan gaat het hut. En dan zilver nog Marit van weer. der Wal. Maar ze had nog een sprong. Ja. In de voorronde centimeter en 2 centimeter. Nou is 1580 al genoeg voor haar om de koningin in de Maar ze titel te springt hem pakken. net, denk ik. Maar Marit weet dat ze binnen is. Ja, en die neemt denk ik een verstandig besluit. Ze is al kampioene, dus waarom zou je nog een keer springen? Nou, voor Waarom het publiek zou- misschien. Ja, voor het publiek, dat zou kennen, hè? Maar je kan ook om jezelf denken. Hè? Zij had ik een verliezer met een Ja, kruisband. ja, dat is helemaal helder. Ja. En het is, vind ik, toch behoorlijk donker. Het hè? is dan wel Dus wat skierend worden, dat is ik wel zo. ik kan Ze het zit niet je voorstellen dat het je... zo mooi in de stok. Ja. Zoek ze troon even erop. Ja, Maar maar die centimeter, die helpt ze net. nee, niet. dat is ik zo. Dat is ik zo. Dus soms moet je verstandig worden. Het Ja. is inderdaad, door haar gelijk, hè? Voor het Had publiek. mij wel eens wat blessures kosten inderdaad, om maar terug te trouwen. En, Hey, het is knap dat ze zo verstandig is. Bewaar je het maar. Er komen er meer wedstrijden. De koningin dus van Burgum, met 15,80 meter, Marit van der Wal. Zij sjocht al van haar laatste finale sprong. Dat brengt dus bij Freek Kramer. Wilst op de voorste batten de pols al kleersteert met de vlaggen in top. Want er komt aanstaan ter afsluiting
een bonussprong voor de koning, de koningin en de prins. Ja, nou, die gaat maar het dan ook net maatje, denk ik. Nou, dat kan ik me dan haast net voorstellen. Het is wel de traditie, heren. Het is toch dat 1976 te komen. Dus het is absoluut niet verkeerd. Freek Kramer. Zo mooi wijze voor Freek om nog een mooie afsluiting. Kwik eens even, daar gaat er hè. Je zit weer mooi in de stokje, hè? Surre zon. Netjes Freek. Prima wedstrijd. Let nog zien dat hij hier terecht zit, hè. De jonge man uit het heidenskip. Takemir schilderen weer jochtje op de topklasse. Had hier in Burgum nog altijd het junioren Frieske record op zijn naam staan. 20 meter 44. Is bij de senioren al verder, al over de 20 West. En had hem hier eigenlijk prima zien. Ja. Nou, dan hebben we Isbrand Galema nog. Nou, Als Njontje laatste. 26 springt dat dan nog. Ja, weer een mooie dikke Njontje meter. Heel netjes van Freek Kramer. Dan had hij gewoon 3 Njontje meter Ja, produceren. even op die eerste wedstrijd in het seizoen. Dan tekenen de meeste jongens voor je. Het laatste woord is on Isbrand Galema. Ja, die had een persoonlijk record van 21 meter 53. Verleden jaar liept in Weesum. Als hij nou 21 meter 5 liept, is er zijn broer voorbij. Ja, Het is dus of Isbrand of Arne die hier de koningstitel pakt. En het had jaren zo geweest dat de koning van Burgum ja, de kampioen van Weesum was, Bart, hè? dat klopt. Dat Dat had wel, valt of net, maar dat hebben we jaren gehad. Ja, dat klopt. Ooit won Hannes Carrion als junior hier eens een keer het koningslap en wat hij prompt als junior Fries kampioen toen. Ja. En de zilveren pols pakte dat toen. Ja. Dat was het zelf ik jaren Ja, maken. klopt. Tevens Hopman een keer tussentro. Pakte Oh, de een titel keer toen in volgens mij. 2011. Ja, Eén keer. ja. Nou is die redenatie wat uit het leerrekken de laatste jaren. Dat komt ook natuurlijk omdat we verleden die geen koningslappen heen. Nou, Isbrand Galema, de laatste sprong van de jongen in koningslappen. Nou, die had hem wel lekker, hè? Oeh, krijg net. jammer, Nou, toch knap dingen, maar de koningstitel is het komende jaar voor Arne Galema in stil, want hij is de eerste Fries oer de 21 meter dit jaar, 21 meter fjouwer. En dan kunnen we dus ons opmeidje, denk ik, voor de traditionele slotsprong van de titelkandidaten. De titelwinners, mag ik zeggen. Ze maar opzitten, want Ja, ik weet net. De Ik weet bal net, laat eruit, denk ik jongen. net dat Arne gaat springen. Want ik dat zo zit. Die shuk ik in trainingspak rennen. nou ja, ik vind Ik zelf- snap het ook wel. Het is heel skier. Het is te juster gewoon. Daar kennen het niet wat ontdwaan, maar de wedstrijd had natuurlijk ook een schofje stil nog met die blessure. Ja. En we zijn laat in het seizoen. Hè. Normaal is dit volle meer richting de langste dij. Ik geloof dat Douwe Abma er nog wel even zin in had. De kerstverse prins van Burgum. Die polsbudget toch Rimmer Abma, de trainer van Drils. Ja, Douwe die weigert hem er nog even om. In de middelste batten Dat snap ik wel dat Douwe dat doet. Maar wordt de pols even op een score zet, denk ik. Gewoon. het lijkt er toch op dat Arne de baan om doet. Oh. Nou. Vat plaatje, mooi. Ja, prachtig. En eerlijk is eerlijk, het jet bij de traditie. Als het was mij maken dat hij mij deze sprong erin sprong. Nee, maar ik ga wel eens bijna een recordsprong maken met deze sprong. Maar dan zit ik verstrikt in de vlag, het laatste stukje. Dan wist ik net meer wat zo'n bed weer. Ja, toen bleef de stok op je stilstaan en ja, klim dan maar terug. Dat zet er zijn. En opeens zie ik in de vlagen. En ja, ik denk, waar het zo'n bed nou? Maar Maar daar ga ik niet over. Maar het gaat niet sprong niet maken. Douwe Abma. Zien moment of fame. Nou, dan wachten we. Wie nog nooit serveert als jong. 8 meter 63. Een dik persoonlijk record. En daarmee in één nek kandidaat voor een Ja, FK en zeker zelfs weten. een NK. En heel Mooie makkelijk. outsider.
En het weer een keurige sprong. Ja, gewoon technisch hartstikke netjes. En zegt de hele wedstrijd al mooi brand en voel. Ja. En toch technisch heel netjes springen blowen. Ja, en als dan saai in de stok komt en hoe kun je hem helemaal uitklimmen. Dan kan ik dit soort jongens verschrikkelijk via springen. Nou, het publiek houdt adem in. Arne Galema komt ook op een scoors. Mij zien verlengstokje, dus die zet de pols ook. Dan krijgen we in plaats van een trippelsprong een duo-sprong ter afsluiting van deze editie van het Koningslepen. Marit van der Wal is de koningin met 1580. Sjocht af van haar laatste sprong. Arne Galema is de pols te zetten. Die pakt keurig de titel bij de senioren met de eerste 21 meter sprong van het seizoen. 21.04. Ja, en Douwe Abma die zweeft hoe het water, denk ik. Want die is nog nooit zijn 4 westers joerd. Maar zien 1863 is hij de nieuwe prins van Burgum. Arne Galema is Hastavier op de middelste batten. De pols wordt nog even nadroegen. En Douwe Abma stiert ons kostelijk. Die moet even geduld doen. Ja, Want de bedoeling is dat ze natuurlijk springen. Ja, en ze winnen natuurlijk een beetje later of jij er al kleden, jongens. Omdat die maar met 3 man sprong. En Arne weer wierd in zijn laatste sprong. Dus die moest eerst nog even droege kleren doen. Ja. Nou, hij doet het hoor, blijkbaar. Dan ben je eigen goed. Want het licht ken je er haast hoor. Ja, netjes. Dan best een ware topper als die net kennen list. En dan de stok maar op 7 en een C-sprongje ervan meidje. Maar dat jij er een beetje bij. Ik vind het wel mooi. Ja. Nog Max zei dat er nog best wel een voet zit, want ik heel eerlijk ben. Dus echt een C-sprong maakt het er net van. Dat was maar te zien omloop misschien ik te bord verknoeien. Want Ja, dat is weer. Maar Hij is ik ben nog- jongens, mijn saffel ervaring, die ken ik wel een sprongje op 70%, maar het liep het niet. hij had hem wel dichterbij nog, ja? Ja. Nou, het handgeklap begint bij het publiek. De winnaars van het Koningslepen krijgen nog 1 keer omtinken en waardering voor haar prestatie, Joert. En dan mag zijn stakkel springen, dus dan moet Arne een beetje eerder beginnen, want die oren is wat Ja, ik langer. weet net of die, misschien kan ik hunnen. Dat zou kennen, maar Ja, de meesten klappen de handen warm. ja. Daar komen ze hoor. Nou, daar komen ze. Kom maar, Douw. Duo-sprong. Nog even Ja, droeg. mooi hè. Nou, maar die maken er gewoon nog weer een mooie sprong van. En een keurige afsluiting supernetjes. hier van het Koningslepen. Terechte kampioen. Van Douwe Abma met het prachtige persoonlijke record 1863. Hij is de prins. Arne Galema met de eerste 21 meter sprong. 21.04. Hij is de nieuwe koning van Burgum. En Marit van der Wal die met 15,80 meter in de finale de koningin wordt. Namens Bart Helmholt zeg ik dank voor het zien van deze editie. Tak een week vreed. Dan binnen we met de livestream in Griepskerk. De laatste wedstrijd voor het FK. Daar worden de knikkers verdeeld, de klassementen opmaken. Van Joert is het gebeurd. Bart, had een mooie wedstrijd, jongen. Ja, machtig. Ja, ik heb mijn pupillen graag een beetje verder gaan wel. Hij zit toevallig vlakbij, maar je kan er net van mij zien, Joert. Nou, hij had nog een paar wedstrijden bij de Vlammenkin. Ik zou zeggen, bedankt voor het zien en graag een volgende keer.